En una atmósfera como esta, no puede haber personas con la boca cerrada y sentadas. Perdona si se lo diga. Estamos en una noche de gloria. Yo siempre digo, yo no soy espectador de la gloria, sino provocador de la gloria. Si tú quieres irte para tu casa lleno de la gloria, tienes que provocar que la gloria te toque. Yo siempre digo, la mujer tocó a Jesús, no fue Jesús que tocó a la mujer. Yo vine, yo no sé de ti, pero yo vine en esta noche de gloria a encontrarme con el Rey de Gloria. Yo vine donde el dueño de la gloria. Yo puse el nombre Rey Noche de Gloria, es verdad. Pero si el Rey de Gloria no está, no es una noche de gloria. Entonces lo que yo voy a hacer es, lo que nosotros tenemos que hacer es provocar que la gloria llegue aquí. No sé si me están entendiendo. Provocar que la gloria llegue aquí. Con mi adoración voy a decir, Jesús pasa por aquí. Jesús detente aquí. Yo tengo un problema aquí. Yo quiero que tú lo resuelvas aquí. Y no mañana, hoy. No la semana que viene, hoy. Si tú me dices desde Rotterdam, si tú me dices desde Jocopé, si tú me dices desde Amsterdam, desde Utrecht, yo no creo que tú vas a venir aquí por nada. Yo vine a buscar algo de Dios. Por eso se estoy cantando, oh Señor, te lo estoy pidiendo, rompe los cielos. Porque papacito, yo quiero que algo suceda aquí hoy. Yo he visto mucha de gloria poderosa. Pero yo le dije a Dios, hoy no igual que él. Hoy no puedo ser igual que el mes pasado. No. La gloria tiene que aumentarse. La unción viva tiene que aumentarse. ¿Cómo tú le vas a decir que tu problema se aumentó y la unción no se está aumentando? Esta situación produce ¿qué? Un eterno peso de la gloria. Produce peso de gloria. My God. My God. ¿Cuántas personas quieren algo nuevo aquí hoy? ¿Cuántas personas quieren aquí algo nuevo hoy? Ahora te voy a decir un secreto. Yo no te lo puedo dar. Las cosas de Dios no se regalan, se ganan. Tú trabajas para ganarte el salario, ¿verdad? Entonces tienes que trabajar para que la gloria descienda aquí hoy. Hay ángeles que suben, ángeles que bajan, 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 hay ángeles que suben, ángeles que bajan, arriba, allá va, hay ángeles que suben, ángeles que bajan. Ángeles
Espíritu Santo, Espíritu Santo. ángeles que Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo. Hoy es tu día, hoy es tu día, hoy es tu día. Hoy es tu día, Padre eterno. Esta es tu noche de gloria. Recibe gloria. Recibe gloria. Recibe gloria. Recibe gloria. Te amamos, Rey. Te amamos, Rey. Oh, santo, santo, santo. Sabía, había una historia en la Biblia donde Jesús tenía sed y fue a un pozo para sacar agua. Y cuando Jesús llega, encuentra una mujer. Y Jesús le empieza a hablar con esta mujer. Y le pregunta a la mujer: hola, ¿cómo estás? Jesús, que sabía la situación de esa mujer. Jesús, que conoce la situación tuya, te va a preguntar algo. Y depende de la forma como tú reacciones, de la forma como tú le contestas, vas a recibir lo que tú viniste a buscar. Jesús le dijo: llámame a tu marido, llámame a tu esposo. Y la mujer le dijo: no tengo. ¿Y qué Jesús le dijo? Has contestado bien. Tu contesta era sincero. Muchas veces no somos sinceros con Dios. Si tú tienes un problema, dile a Dios: tengo un problema. Si tú quieres algo, dile a Dios: yo quiero eso. Sé sincero. Y Jesús le dijo: eres sincera. Y sabías que yo te puedo dar algo que nunca más tendrás sed. El Espíritu Santo no me dejó dormir en la noche. Pregúntale a mi esposa. Estaba predicando el mensaje antes de llegar aquí. Ella me dice: pero ¿qué es lo que te está pasando? Cogí el teléfono y escribía lo que papá me decía. Levantaba, cogía el iPad y leía los versículos. Jesús le dijo: yo tengo una agua que si tú la bebes, nunca más tendrás sed. Pero la mujer no entendió muy bien lo que Jesús le estaba contando. La mujer reconoció que en su vida había una sequedad. Porque de una vez dijo Jesús: yo quiero de esa agua para no venir aquí más. Jesús le dijo: el agua que yo te voy a dar es el río de agua viva. Y si tú tomas esta agua, nunca más vas a venir aquí a beber agua. Lo que te quiero decir es: muchas veces estamos secos por dentro, pero no somos sinceros con Dios. Ay, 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 ay. Si tú quieres agua, pídele agua. Si tú quieres agua, pídele agua. Si tú quieres agua, pídele agua. Y Jesús me estaba explicando. La tierra estaba seca. Muchas veces cuando hay circunstancias en nuestra vida, tenemos que ver cómo está la situación de nuestra tierra. Muchas veces si hay un problema es porque la tierra está seca. A veces Satanás provoca. Y hay veces que nosotros también provocamos nuestros propios problemas. Porque no vamos al fuente de donde hay el río de agua viva para pedir agua. El Espíritu Santo me decía: David, dile esto al pueblo que va a venir. Porque yo quiero que sepa, si ellos están en mi presencia y beben del agua que yo les puedo dar,
Porque cuando tú bebes de esa agua, Maar als je van die water drinkt, Dios cambia las cosas. God verandert alles. Jesús me decía, De Heer Jezus zegt, David, dile a la iglesia, David zegt tegen de volk, lo que van a recibir hoy, want ze gaan vandaag ontvangen, tú tienes que mantenerlo. je moet het behouden. Y muchas veces bebemos agua, pero no bebemos del agua correcta. En we kunnen drinken van water, maar niet van de juiste water. Porque la palabra dice, si yo bebo de esa agua, no voy a tener sed. Want de woord zegt, van als ik van die water drink, dan zal ik geen dorst meer hebben. ¿Cómo es posible si Dios te sana hoy, mañana tú quieres otra vez de dolor? Hoe kan het zijn dat God geneest je vandaag en morgen heb je weer pijn? ¿Lo digo o no lo digo? Porque muchas veces Maar veel keren venimos solamente una vez a beber agua. komen we alleen één keer. En één keer bij die water Y drinken. cuando probamos esa agua, En wanneer we van die water testen, no queremos volver otra vez a la presencia. en dan kunnen we willen niet terugkomen in de aanwezigheid. El culto estaba bueno. De dienst was goed, La otra semana tú no vuelves. maar de volgende week kwam je niet. Se dañó esto ya la noche de hoy. Zelf verpesten. Si tú viniste a recibir algo de parte de Dios, Als je bent gekomen om iets van de Heer te ontvangen, llévatelo a tu casa. neem het naar je huis toe. Pero estoy diciendo que en amor, llévatelo para tu casa. Ik zeg je in liefde, neem het naar je huis toe. No permitas que tú gastes tu gasolina aquí por nada. Laat niet dat je je benzine hebben. Lleva tu vinagre para tu casa. Neem je woorden naar je Llévate tu sanidad para tu casa. Llévate tu profecía para tu casa. Porque algo tú viniste a buscar aquí. Yo vine a buscar poder. Yo vine a buscar unción. Yo vine a buscar milagro. Ay, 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 ay. Oh. Si Rey de Gloria se presenta aquí, Als de koning van glorie zich hier presenteert, yo no sé si voy a poder resistir esta palabra. ik weet niet als ik kan hier blijven staan. Yo me vi en los sueños corriendo. Ik kan rennen. ¿Sabes? La unción De zalving, siempre altijd, va a seguir aumentando. gaat vermenigvuldigen. Suena el micrófono, por favor. Even de microfoon. Mientras estamos aquí, Als we hier zijn, mientras yo voy soltando la palabra que el Espíritu Santo me da, terwijl ik ben de woord dat God hier mag geven, La unción se va aumentando. aan het spreken, de zalving gaat vermenigvuldigen. yo en el Espíritu diciendo, Señor, yo quiero más de esa agua. En ik ga erin zeggen, ik wil meer, ik wil Padre, meer. yo quiero más de esa Ik agua. wil meer van die water. El mensaje también, pero yo quiero más de esa De agua. boodschap is goed, maar ik wil meer El van die mensaje water. también, pero yo quiero más de esa agua. Ik wil meer van die water. La mujer le dijo a Jesús, Die vrouw zei tegen de Heer Jezus, hazte Willy Willy de los tacones. Provocó que Jesús le diera atención. Lo que te quiero decir es, si tú me ves profetizándole a alguien, tú tienes que ver eso en el mundo espiritual. Mientras yo no esté profetizando a Marisela, la palabra no se queda aquí. La palabra sigue corriendo. Ahora si tú lo aplaudes es tuyo. Jesús le dijo otra vez, se acabó el pan. La mujer dijo, bueno, dame el Willy Willy, gracias mi amor. Pastor, se acabó la unción. Dame lo que tú tengas, tú no te puedes ir todavía. Que el evangelista después está cansado. Espérate, tú no te puedes ir todavía. El problema de nosotros es, somos muchos muy boy. Muy boy. El muy bro. Pero David te oyó lo que en el palacio. David te oyó lo que en el palacio y todo el mundo lo estaba viendo. Maar David is gek in het paleis geworden en iedereen was hem aan het zien. Hoy tú estás en la casa de Dios. Vandaag ben ik in het huis van God. Yo me quiero volver loco aquí. Ik ben gek worden hier.
y que me llamen loco, En dat ze me gek noemen. que el pastor no está bien. De pastor is niet goed van zijn hoofd. A David le dijeron lo mismo. En dan wie hebben ze hetzelfde gezegd. A Bartimeo le decían, cállate la boca. En Bartimeo hebben ze... Tú no tienes que gritar tanto para que Dios te vea. Je hoeft niet zo te schreeuwen zodat God je Tú no ziet. tienes que hablar mucho en Dios para que Dios te Je vea. hoeft niet in tongen te spreken zodat Pero God lo je que te vengo a ziet. decir es, Maar wat ik kom je tú vertellen no is... sabes de donde Dios me sacó. Je weet niet van waar Tú God no is sabes de gehaald. donde Dios la sacó. Je weet niet van Si waar cada que una gritada, déjalo que grite. Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí. Heer Jezus, want David heeft genade van mij. ¿Sabes? Cuando yo era más pequeño Toen ik al kleiner was y escuchaba que mi papá decía, viene un predicador, un profeta. en ik hoorde van mijn vader dat er kwam een prediker spreken. Yo me estaba en mi cuarto. Ik zat in mijn kamer Decía, Señor, tú tienes que hablar, tienes que decirme algo. en ik zei, Heer Jezus, je moet me praten, je moet met me spreken. Ese hombre no puede venir aquí y que aleluya, gloria a Dios y dice sin decirme nada. Die man kan niet komen, halleluja, glorie to God en dan al weg Y si yo veo que está entregando el micrófono, yo mismo me paro. En als er die het microfoon wordt gegeven, ik sta voor hem. Hay cosas que se decían, pero hay cosas que tú tienes que arrebatarlo. Er zijn dingen die je moet zeggen, maar er zijn dingen die je moet overwinnen. Yo bendiga a mi pastor, a mi mamá y mi papá, que me están mirando en esta hora, que Dios lo bendiga. Que ellos saben que Ik no zie es la mijn verdad. ouders, die zijn aan het kijken. Mi hermano, yo arrebataba mi profecía, mi milagro. Ik overwin. Venga que venga. Wie dan ook komt. Si Dios me usa sí o no. Als God mij gebruikt of niet. Papá, este hombre tiene que decirme algo. Dit man moet me iets Porque vertellen. mi Dios es Dios que habla. Si Él me usa a mí para hablar, ¿cómo que no tiene nada que decirme? ¡Ah, no! Als God iemand gaat komen en die mij niks vertellen. Te quiero preguntar algo. Ik wil je iets vragen. ¿Cómo fue que Satanás arrebató a tu familia? Hoe is het dat de Satan heeft je familie overwonnen? No te pidió permiso, ¿no? Hij heeft je geen goedkeuring gevraagd. ¿Cómo Satanás está sacudiendo tu matrimonio? No te pidió permiso, ¿verdad? Hoe is de Satan jouw huwelijk aan het verpesten? Heeft hij je goedkeuring gevraagd? Toestemming gevraagd? Y muchas veces nuestra forma de adorar y alabar a Dios En onze manier van aanbidden. es como si fuera que le estamos pidiendo permiso al diablo. Por favor, dame lo que me. Het is alsof we zijn de duivel toestemming vragen van geen van mij. ¿Te quitas o te quito? Je gaat weg of je weg aan de kant. Yo no sé si alguien se está comprendiendo lo que yo le estoy explicando. Ik weet niet als je bent aan het begrijpen wat ik ben aan het uitleggen. Hay gente aquí que son provocadores de la gloria. Er zijn mensen hier die provoceren de glorie. Hay gente aquí que son provocadores de la gloria. Er zijn mensen hier die zijn mensen die provoceren. Hay gente aquí que son provocadores de la gloria. Que no te gustan. ¡Wow! ¡Oh! Esto se va a poner bueno aquí hoy. Arrebata, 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 arrebata. Arrebata, arrebata, arrebata. There is power
army rising up. Alguien hermoso aquí, alguien hermoso aquí. There's an army rising up. Espíritu Santo, Espíritu Santo. There's an army rising up. Break every chain, break every chain, break every chain. En el nombre de Jesús. Break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. Sigue hablando, sigue hablando, sigue hablando, sigue hablando. Break every chain, break every chain, break every chain. Se está metiendo una unción de Dios aquí ahora. Se está metiendo una unción sobre la vida aquí ahora. Siento cadena que te está rompiendo. Siento cadena que te está rompiendo. Siento maldiciones que te están rompiendo. Rompe cadena, rompe cadena, rompe cadena, rompe cadena. Ay, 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 ay. Paséate, paséate. Paséate, paséate, paséate. Paséate, paséate, paséate. Toca tu iglesia. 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 La unción ya cayó ya. Hurra, pa, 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 pa. Te dice Dios, mujer, declárate en victoria. Desde que tú decidiste en tu mente y tu corazón venir aquí, ya yo te respondí. Dice el Señor. Simplemente dame gracias, dice el Espíritu Santo. Porque hecho está. Hecho está. Hecho está. Hecho está. Espíritu Santo, toca la más ahora. Más profundo, Espíritu Santo. Más profundo, Espíritu Santo. Go deeper, go deeper, go deeper, Lord. Go deeper, go deeper. Rompe cadena ahora, rompe cadena ahora, rompe cadena ahora. Wow. Dice el Señor, en muchas ocasiones te he quitado la fuerza para que sepas que yo soy tu Dios, para que aprendas a depender de mí y sobre tus posibilidades.
I need a change falling. I need a change falling. I need a change falling. Siento al Eterno. I need a change falling. Hay un momento en el Espíritu Santo. I need a change falling. Hay un momento en el Espíritu Santo aquí. I need a change falling. Allá atrás. Daarachter. I need a change Levanta su mano. falling. Levante su mano allá. Zet je handen omhoog. La I unción de need Dios a change falling. va a caer específicamente allá atrás ahora. Het weer dalen daarachter. I need Ahora. a change Ahora. falling. Ahora. Nu. Ahora. Doe je hands up. Ahora. Ahora. Siéntelo. El maestro está aquí. El maestro está aquí. El maestro está aquí. Ay. Espíritu Santo de la gloria. Heilige Geest van God. Padre eterno, tu presencia cae sobre ella como nunca antes en este instante. Espíritu Santo. Tú lo has escogido, Dios eterno, en la posición donde tú lo has puesto, Padre De eterno, positie die je en hebt. el sector donde tú lo hayas Het puesto a ella, sector Padre waar je eterno. hebt haar gezet. Oh, Dios mío. Dios, Señor, yo te puse en ese sector. De Heer zegt, ik heb je op die sector gezet. Tú le estás preguntando a Dios si tú tienes que mudarte, sí o no. Je bent de Heer en de vraagt, moet ik me verhuizen of niet? My God. Es verdad lo que estoy diciendo. Is het vertel? Es verdad. Is het waar? Ella quiere regresar a su país. Dios está aquí, le estoy diciendo. Yo no la conozco, es la primera vez que lo veo. Ik heb eerst een keer weer haar zien. Pero el Dios que rompe la cadena está aquí. Maar de God die breekt de kettingen is hier. Dice el Señor, Zegt de Heer. yo conozco los deseos de tu corazón. Ik weet de wensen van je hart. Ik ken het. Pero el motivo que tú no has vuelto todavía, Maar de reden dat je niet terug bent gekeerd. yo no lo he permitido porque yo quiero que cuando tú vayas otra vez la gente te vea lleno de la gloria. Want ik weet dat je terug gaat, dat de mensen kunnen zien dat Y te vean diferente. vervuld en veranderd. Y ya no te vean como cualquier cosa, En zo blijf je sino como la hija de Dios. La hija de Dios. van de Heer. Lleno de la unción. Vol met de aanwezigheid met de zaken van de Heer. Que tú no vas a volver siendo la misma. Je zal niet meer hetzelfde zijn. Vas a volver siendo diferente. Je zal anders zijn. Vas a volver siendo diferente. Mi alma te adora, Espíritu Santo. Padre, dale paciencia para esperar en ti. Mijn vader geeft haar geduld om op jou, Paciencia para esperar en ti. om in jou te wachten. Wow, qué lindo, Dios mío. Yo puedo ver que el Espíritu Santo me muestra. Je kan zien dat de Heilige Geest laat ons zien. Ella en muchas ocasiones ha ahorrado un dinero, In vele keren heb je gespaard. pero siempre algo pasa Maar dit is gebeurd. y el dinero se le... En het geld wordt op. Wow, siento a Dios no como sobrenatural. Pero cuando Dios quiere que tú llegues a un lugar, tú no tienes que orar. Maar wanneer je op een plek moet komen, moet je niet sparen.
camino, mujer. Geduld. Je hebt nog een beetje geduld. Aguanta un poco más que tu milagro viene de Want camino. je wonder is onderweg. La cosa que has imprendido en tus manos. De dingen die je hebt geprint in je Yo handen. no sé qué es lo que tú tienes en tus manos, Ik weet niet wat je hebt in je handen. pero veo un plan en tus manos. Maar ik zie een plan in je Veo handen. como un edificio pequeño en tus manos. Ik zie een kleine Estoy viendo gebouw. como un hombre de un negocio en tus manos. Estoy viendo como una institución en tus manos. Y tú me estás diciendo que tú quieres volver, pero ¿qué es lo que tú quieres volver? Maar je... ¿Qué es lo que tú quieres? Wat wil je? ¿Quieres la institución? Wil je de institutie? ¿Quieres el negocio? Wil je de... ¿O quieres volver? Of het keren? Ahora Dios te está preguntando a quién tiene lo que tú quieres. Dios te está preguntando a ella qué es lo que... Wie is de Heer jou aan het vragen, wat wil je? Pueden seguir. Muchas veces oramos, Padre, esto. Y después, Padre, yo quiero esto. Y después, Padre, yo quiero esto. Y Dios no sabe lo que tiene que hacer contigo. En dan weet de Heer niet meer wat hij moet doen. Estás aquí en la presencia de Dios. Je bent hier in de aanwezigheid. Estás aquí en el altar de papá. Je bent hier op de altaar van de Heer. Arrodíllate aquí. Y Kniel dile daar. a Dios En zeg aan de qué Heer, es lo que tú quieres. wat wil je? Porque Él, Want Hij en esta misma noche, op dezelfde avond. te va a confirmar lo que estoy hablando aquí en el altar. Hij gaat je bevestigen. No te voy a escuchar Hier nada. op de altaar. Habla con tu Dios. Praat met de Heer. Praat met de Vader. Habla con tu Dios. Hay gente que no cree que Dios habla. Er zijn mensen die denken dat God spreekt niet. Dios habla. Y Dios revela Maar God weet lo que God hay openbaart en los corazones. in het hart. Mi hermano, Dios está aquí. Mijn broeders en zussen, God is hier. Dios está aquí. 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 God is hier. ¿Sabes? Cuando el profeta estaba en la cueva, vio un fuego. Wanneer de profeet in de grot was, hij zag een vuur. Vio una tormenta. En hij zag een storm. Pero Dios no estaba ahí. Maar God was daar niet. Hay gente que está pensando, mira, se bajó la adoración como que ya no se fue, no, Dios está aquí. no, Er zijn mensen die denken, oh die aanbidding is slow geworden. Ja, God Él is se hier. mueve como Él quiere y cuando Maar Él quiere. hij Como Él. beweegt hoe hij wil, wanneer hij wil. Pero tienes que mantenerte conectado, viviendo del agua. Maar je moet je geconnecteerd blijven van die bron aan het drinken. Haga así conmigo. Yo quiero Doe más de esa zo. agua. Ik wil meer van die water. Yo quiero más de esa agua. Ik wil meer Viva van die Santa Cata. water. Yo quiero más de esa agua. Water. Dios mío. Ik Yo wil quiero meer más de van esa die agua. water. Yo quiero más de esa agua. Meer van die water. Yo quiero más de esa agua. Burn it away. Burn it away. Consuming. Consuming fire. Consuming fire. Burn it away. Burn it away. Consuming fire. Consuming fire. Burn it away. Burn it away. Consuming fire. Consuming fire. Burn it away. Burn it away. Tú sabes que yo te quiero usar aún más. Je weet dat God wil je meer gebruiken. Aleluya. Te dice Dios que no te limites a ti misma. En de Heer zegt, limiteer je niet. Zegt Cuando tú hij, sientas fluir, fluye. als je wil vloeien, je moet vloeien. No te detengas por lo que la gente van a pensar. Ga niet stoppen voor de mensen zeggen. Dice el Señor, no
no es tiempo de dar como Moisés. Het is niet de tijd Om te bidden als Mozes. om te bidden zoals Mozes. Es tiempo de cruzar. Het is tijd om te overgaan. Es tiempo de cruzar. Het is tijd om te Te lo overgaan. vuelvo a repetir. Es tiempo de Het is cruzar. tijd om over te gaan. Es tiempo de cruzar. Ya tú le das a Dios muchos años ya por la misma cosa. Que te use por la misma cosa. Yo quiero que tú me uses como esa mujer. Yo quiero que tú me uses como hombre. Venga, no está viendo los hombres de Dios por YouTube y empieza a caminar tu corazón. Je bent aan het kijken naar YouTube, maar je pakt de hele tijd meteen bewegen. Empieza a cruzar, tú dices, Señor. Stay over. Cuando la gente te quiere ver a ti con armadura, Die wapens te zien. dice que esta mujer era una mujer de muchas palabras. Zij is niet een vrouw van veel woorden. Maar wanneer? ¿Quién vino con esta mujer? ¿Quién la conoce? Wie is gekomen? Wie kent haar? ¿Quién la conoce? Profeet Lo que Dios está Daniela. hablando es así. Amen. Wat de Heer is aan het spreken zo. Yo no sé, pero estoy sintiendo a Dios de una forma poderosa. Ik ben de Heer aan het voelen. Pero no puedo parar quieto aquí. Ik ben niet Ya yo no voy a pasar al evangelista. Ik ga de evangelist laten Pero hay una unción, hay una gloria Er aquí. is een salve glorie. Hay una gloria aquí. Oh, tú eres una mujer de muchas palabras. Je bent niet van veel woorden. Pero lo que yo pongo en tus labios, tú vas a tener que hablar. Maar wat ik zeg in je mond, dat moet je spreken. Wow, puedo seguir, puedo seguir, puedo seguir. Dios le da a esta mujer palabra y liberación. Ik zie een beetje Y ella llama para atrás a preguntar, Padre, pero ella le dio. En zij vraagt van Heer, is dit van jou? Es verdad. Pero hoy es el día Maar vanuit vandaag. que Dios te confirma. En God bevestigt. Ya Dios te sellé. Ya Dios te escogí. No busques aprobaciones de hombre. Porque ya Dios te escogí, mujer. Guerrera de Dios eres. Pelea por tu familia. Pelea por tu familia. Y arrebata lo que es tuyo. Ponete en esta hora. No te preocupes con tu unción. Con tu poder. Met je kracht. Más. Meer. Más. Meer. Más. Más. Meer. Más. Meer. Más. Meer. Dice, no volverás a tu casa igual. Y no volverás a tu casa igual. Cuando tú regreses a tu casa, Wanneer je terugkeert naar je huis. esas cosas que te molestan. Ay, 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 sigo paro, sigo paro. Lo que tú recibiste aquí vas a tener en tu casa con autoridad. Y vas a decir, diablo, está bueno, sal para afuera. En el nombre de Jesús. In de naam van de Heer Jezus. La victoria es tuya. De overwinning is van jou. Es tuya. Is van jou. Dios te bendiga. Wat zegen jou. Estos son los comienzos de lo que tú vas a recibir hoy. Prepárate. Dit is alleen maar begin voor wat je Yo hebt. creo que Dios lo coge contigo hoy. Hay gente que tiene, señores, hay gente que tiene que pedir. En Como, mensen moeten vragen como estaba diciendo, predicando la semana pasada, una doble porción. hoe we aan de prediking wordt geweest. Esto solamente Nog la- een zalving. Es solamente la entrada. Dit is alleen maar de begin. Gaat het weer een zalving? Pero hay gente que piensa que es de todo, hay más. Er zijn mensen die denken dat dit is halen. En het is meer. Solamente el comienzo. Het is pas het begin, mensen. Estamos temprano todavía. We zijn nog vroeg. Porque cuando tú vas a carnaval a Champions, tú no sabes cuándo vas a llegar We a gaan casa. de carnaval. Je hebt geen tijd om thuis te komen. Y hay gente que nunca vuelve. En er zijn mensen die nooit keren. Ay, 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 ay. Espíritu Santo, pero Heilige Geest van God. Espíritu Santo, por favor, consúmeme. Heilige Geest. Vervul mij. Vervul mij. Espíritu Santo, consúmeme. Vervul mij. Geef over alles van me. Oh, sí, wow, pero Espíritu Santo,
Je bent hier gekomen om iets te ontvangen. por algo nuevo. Voor iets nieuws. El Espíritu Santo me dijo que no te toca. En de Heilige Geest zei tegen mij, raak je niet aan. Él te va a tocar aquí. Want Hij gaat je aanraken hier. Más. Meer. Ontvang. Recibe lo que es tuyo, recibe lo que es tuyo, recibe lo que Ontvang es wat is tuyo. van jou. Recibe lo que es tuyo, Ontvang wat recibe is lo que van es jou. tuyo. Recibe lo que es tuyo ahora. Ontvang wat is van jou. Recibe lo que es tuyo ahora. Nu. La gente le llama chapo porque ella es diferente, pero dice el Señor, párate conmigo. De mensen noemen je ouderwets, maar de Heer zegt, jij bent van mij. Si tú te quedas conmigo, voy a hacer cosas grandes en tu vida. Als jij met mij blijft, ga je grote dingen in je leven doen. Dice la palabra, aunque mi padre y mi madre me dejaren, con todo Jehová me cogerá. Zeg, omdat mijn vader en mijn moeder verlaat, No te sientas sola porque yo estoy contigo. dan voel je niet alleen, want de Heer is met jou. Esta joven tiene una sed. Deze vrouw heeft een dorst. El Espíritu Santo te da de beber ahora. De Heilige Geest geeft je nu te drinken. El Espíritu Santo te da de beber ahora. De Heilige Geest komt nu. El Espíritu Santo tócala ahora. De Heilige Geest raakt je nu aan. 1, 1, 2, 2. 3. Recibe la gloria de Jesús. Recibe. Ontvang nu. Recibe. Más. Wanneer dit atmosfeer, Quiero llamar al nombre de Dios. onder dit atmosfeer wil ik El evangelista, de evangelist, el profeta, de profeet, el pastor, de pastoor, el mentor, de mentor, este hombre humilde de Dios. deze nederige Le voy a man van entregar el que está Ik geef hem dit para que aan. Dios haga lo que Él quiera hacer en esta noche. Doe wat hij wil doen. Recibe el evangelista en vida, amén. Recibe con un aplauso. Ontvang de evangelist. Kunnen we allemaal opstaan op onze voeten vanavond? Mag ik een beetje meer doen alsjeblieft? Si vos no sabes Dios te quiere, Als je nog niet weet dat vanavond de Heer aanwezig is, y pensamos que tem problema com você. ik wil je zeggen dat je een serieus probleem hebt. Tu anel está de mar, tu de gastar. E depois ele pedia para minha irmã, se vos não sabes Deus te Nogmaals, als quiere, jij nog niet weet dat de Heer hier aanwezig is, vos tem problema com dan você. heb je een groot probleem. Mas sabe coisa Weet je, één ding is, que ele que Deus tem, geloof dat de Heer er is. pero outra coisa, En het andere is, sabe Deus te weten quiere. dat de Heer hier aanwezig is. Quando ele tem experiência com Deus, Wanneer je ervaringen met de Heer hebt gehad, vos sabe que hora tem, dan weet je wanneer Hij aanwezig e que hora is ele não tem. en wanneer Hij niet aanwezig is. Então ele dois de verdade. En het tweede niveau is Nós temos tempo dat wij vele tijden para hebben repetir que Deus tem. dat we blijven herhalen dat de Heer er Pero is. nós estamos mirando a Deus. Maar we zien de Heer niet.
Ando ori bakaba de mira Dios. Ja, maar net heb je de Heer mogen zien. Dios está cansado. De Heer is moe Y gente que te dice que te. om mensen te zeggen dat hij Pero no te aanwezig is. gusta que te. Maar ze niet bewijst dat hij er Ando aanwezig is. Dios que abasotole masuana. Que De Heer wil para como se con Dios te. bewijzen dat hij aanwezig is. Ando ori Dios acaba. En net heeft de Heer Y la casa que te. laten weten dat hij A aanwezig través de hambre de Dios is. te. Deze man God. Él anda comandando a Dios a ver. Comienza a bendicionar su nombre. Comienza a exaltarle. Comienza a glorificar. Comienza a bendicionar. Comienza a honrar de noche. Comienza a decir que es de Dios. Comienza a decir que es santo de Israel. Aleluya. Van Israël is. No se va a hacer algo de noche. We gaan vanavond iets doen. No se va a hacer algo de noche. We gaan vanavond iets doen. Pues ahora que presencia de Dios es. Weet je wanneer de aanwezigheid des Heeren Nenhuma aanwezig is? enfermedad no para delante de Dios. Geen enkele ziekte kan blijven staan voor hem. Bijbel de dice que un nombre do não. En er wordt dus Heer gezegd, er is één naam Porque em nome gegeven. de Jesus. En dat is de naam des Heeren. Riba quando Jezus. todo dia digo dobla. Maar elke knie zal zich E buigen. tu lembra de eu En elke confessar. tong zal uitspreken. Por Jesus Cristo do Senhor. Dat Hij, Heer Jezus, de Heer is. Ando ave nós estamos agora. En vanavond gaan wij bidden. Não ore com o Covid-19. Maak je niet druk over COVID-19. Não ore com o Covid-19. Maak je niet druk over COVID-19. Mas o Covid-19 não para de presença de Jeová. Want COVID-19 mag niet blijven staan in de aanwezigheid. Nenhuma enfermidade não para delante de sua En de ziekte presença. kan blijven staan in de aanwezigheid des Heeren. Me recebe um mic para nós fizermos En ik heb nog één microfoon nodig. Amém. Ando nós estamos em oração, é. En we gaan vandaag bidden. Tem uma situação. Er is één situatie. Que acaba de desfrutar do que Deus está fazendo através de Dat je homem. net hebt genoten wat de Heer door deze man Gods heeft gedaan. Pero se bobine bem desfrutar solamente. Maar als je alleen hier kwam om daarvan te genieten. Ando no bairro filha que não sem En acontecer. je gaat weer naar huis zonder te weten hoe het zelf Mas gaat. filha que não por Dan nada. ben je voor niks hier gekomen. Amém. Amen. Ando um dos grandes problemas não dá. En een van onze grote problemen is Por nós ando gusta sem oração. dat wij het niet leuk vinden. Ando sem oração não tem poder. En zonder gebed is er geen Sem kracht. oração não tem En manifestação. zonder gebed is er geen manifestatie. Ando nós estamos sem oração. En we gaan vanavond bidden. Amém. Amen. Foi ele vai você manter. Neem degene naast jou zo Ando lang vamos vast. começar sem oração. En dan begin je vandaag ermee te bidden. Vamos, pray, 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 pray. Rebaixoto, rebaixada. Retrato, bote, que dale. Rota na manso, tema da trabaixada. O tema explica na mansole. Rebatua na tua pacheca, dale. Vamos, pray, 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 pray. Ora, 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 ora. Padre, nossa hora, meu Senhor. Padre, nossa Senhora, se ama. Padre, de boa glória, de bom poder. De boa unção. Padre, de boa presença. Padre, por um despertar, Senhor. Padre, por uma alma de buena, Senhor, Senhor. Padre, na candela, oh Deus eterno. Alma buena, muita gusta ora. Alma buena, muita sino com presença. Padre, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vamos, vamos, pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Junta, lava, sua. Pray, pray, pray. Reclama, guapa, pasteleme. Pasteleme, amanase. Urema, canta, amasaia. Reclama, canta, amasoa. Reclama,
noche. Neem je bed samen met mij vanavond En Salmo capítulo 23. in de Psalm, hoofdstuk 23. Me dio uma asignação de parte de Shelo de noche. Ik heb een opdracht vanuit de hemelen vanavond Para impartir uma palavra na água. om een woord met jou te gaan delen. Amém. Amen. Nós somos Deus que ensina nós. Want de Heer wil ons leren A noite como conquistar. hoe wij kunnen overwinnen. É show. De salving. Para nós também mover. Opdat wij ook kunnen gaan bewegen De lo sobrenatural de in Deus. het bovennatuurlijke des Heeren. Não é suficiente vista que nós seguimos de Deus. Het is niet genoeg om alleen te zeggen dat we de kinderen God zijn. Pero nós temos que começar a manifestar Deus. Amen. Maar we moeten ook God gaan manifesteren. Moral é tempo que. Vooral in deze tijd. Nós vivamos em tempo tão difícil. We leven in een moeilijke tijd. Tempo tão trabalhoso. Tijden die een beetje werk Ainda nós verricht temos moeten que worden. mostrar a Deus. Waar we de mensen de Heer moeten laten zien. Amém. Amen. Nós que honra cada um de ministros de Deus. We kunnen alle dienaren des Heeren even de eer geven. Cada um de profeta. En iedere profeet. Eu creio que usted es esposo de la profeta Francia. Ik denk dat u de man is van. U bent verloofd met. Ah, verloofd. Oké, zie maar ik heb op Facebook. Ik heb jou op de Facebook gezien. Amen. Amen. Bendición a alma de Dios hoy noche. God zegen u, man God. Problema met die bendición a alma de Dios. Hebben jullie problemen om de man God te zegenen? Amen. Amen. Nós bendición a Pastora Maida. We zegenen Pastor Bendición a Maida. mujer de Dios. Ja, claro que ele zegen ik ook af. Si tú me sacas de Pastora de Castro. En ik denk dus dat de pastor dat zei. Nós bendición a Pastora de Castro. Nós bendición a Pastora Carlinho hoy noche. Zegen de pastor voor dit vanavond. Amém. Nós bendición a profeta a Maricela hoy noche. Prophetess Maricela. Nós bendición a Pastora Lanchada hoy Pastor noche. Angela. Amém. Amen. Nós bendición a cada um de mujer e homem de We Deus. zegenen alle vrouwen en mannen Gods. Amém. Cada um de ungino de Deus hoy Alle noche. gezalfden des Heren. Mi no conoce tu rende que nada. En ik ken niet iedereen die hier aanwezig is. Amém. Permite bendición a hoy Maar noche. ik wil je wel zegenen vanavond in de naam des Heren. Dus profetes Sandra. Ok, profeta Sandra. God bless Ok, you. Deus se mostrou algo hoje. God heeft me iets laten zien net. Para segundo nós trabalho bem show. En conform de salving zal lopen Ando vanavond. Deus se me dá na minha En dan zal palavra. de Heer mij ook het woord bevestigen voor u. Amém. Amen. Salmo no capítulo 23. Psalm 23. Amém. Tem costume de lançar palavra dessa palavra de Ik Deus. heb de gewoonte om op te staan wanneer ik het woord des Heren lees. Quanto tempo mais você? Hoeveel tijd heb ik nog? Doe? Seguro? Weet jullie dat zeker? Amém. Tem problema com dar hambre. Ik heb een probleem, want ik krijg wel honger. Aí ela vai caso, nós vamos ministrar aí à Ik noite. ben gisteren ergens gaan bedienen. Estava tremendo. Het was krachtig. Aí o mais estava dando. En die zuster daar was ook aanwezig. Amém. Amen. Na encame de 2 Johnny que com queixe. Ze gaven me 2 tonnetjes kaas. Com galinhas tobago, Met, mas met kip erbij. Amém. Mamãe, na tour de me gordo. Nou man, ik heb ze allemaal opgegeten. Me gusta comer. Want ik hou van eten. Pero me da delega. Maar ik ben slank. Deus bendicionar me que En seja. God heeft me daarmee gezegend. Salmo 23. Psalm 23. Nada para uma reverência Laten da we palavra de opstaan Deus. en de Heer de voorrang geven. Amém. Nós te bendicionar em homem da de casa. En we zegenen ook de man des huizes. Amém. Do seu Amen. casar. Met Amém. zijn vrouw. Amém. Com a nossa oportunidade aqui. Dat ons de kans heeft gegeven. Espírito de Deus sabe como ele vai regocijar hoje. De geest Gods weet dat ik me aan het verblijden Ele vai was. estar contente de mirar o fluir Ik hoje. was echt zo blij jou te zien vloeien. Amém. Nós Amen. estamos com Deus quando vai seguir vai. En we blijven de Heer vertrouwen dat Glorie je voor zal blijven glorie. gaan van glorie tot Amen. glorie. Amen. Bonita. Mooi. Bastante como? Weet u waarom? Bastante momento na nossa mira na televisão. Want soms zien we hem op televisie Ando nós te gusta é snandi para fora. en we houden ervan om die van buiten te zien. Nós temos problema. En we hebben een probleem. Mas uma nós te gusta mira é snandi África, Want we houden ervan é snandi América, die van Amerika te é zien. snandi momento colônia Maar die van je momento. eigen kleur. Como não te gusta que eu Zijn não de vou falando momenten não. dat je niet van houdt dat de Heer hun opricht. Ando se stop que En coisa. als je daarmee zou gaan stoppen, Deus não anda dan zal de Heer ook jou oprichten. A noite não me buscar um problema. Vanavond ga ik geen probleem met je zoeken. A noite me que papia. Vanavond wil ik spreken Baudi e tema. over het thema.
É terceiro nível de unção. De derde salving, de derde salving. É terceiro nível de unção. Het derde niveau van salving. Amém. Salmo Amém. 93. Psalm 23. Nós estamos em espanhol, avisa. Jeová é meu pastor. Nada me faltará. Isso ele vai dizer nada. Zeg tegen iemand niets. Ora quando filho avisando o Jeová é seu pastor. Wanneer David zegt dat de Heer zijn herder Com is, nada não falta. en dat hij niks zal É missen, alma que tem processo. dan zit hij in een proces. Onde tem palácio, é alma que Hij está. staat nog niet in een paleis, Caminho com turcosa para waar canal. alles goed liep. Pero nós necessitamos declarar. Maar wij moeten gaan leren te É futuro verklaren. profético que Deus Het tem para nós. profetische É toekomst dat de Heer o que heeft. Deus quer assim para nós. Dat wat de Heer al wil gaan Ah, doen. não vamos mirando nada Maar zie atualmente. het nog niet voor Ah, op Massaia. dit moment. Mas vamos começar assim, Je ó. moet gaan leren Profetizar e te declarar. profetiseren. O Jeová está meu pastor. Dat de Heer is jouw E eu não te herder. falta nem nada. Breekt mij niks. Mas que eu não tenho nada ainda. Ik heb nu nog niks. Pero Jeová está meu pastor. Maar de Heer is mijn herder. Yes. En lugares de delicados pastos me hará descansar. Junto a aguas de reposo me pastoreará. Confortará mi alma. Él restaurará mi alma. Que me empieza solamente que está confortar, pero es palabra que tiene verdad. Que otra traducción empieza con Él restaurará mi alma. Hij zegt ook dat hij mijn ziel zal vernieuwen. Me guiará por sendas de justicia. Hij zal me leiden in de rechtige Por sporen. amor de su nombre. Om zijn naams wil. Aunque ande en valle de sombra de Zelfs al muerte. ga ik door diepe dalen van No duisternis. temeré mal alguno. Ik vrees geen kwaad. Porque tú estarás conmigo. Want gij zijt bij mij. Tu vara y tu callado Je stok en je staf. me infundirán Die aliento. vertroosten mij. Aderezas mesa Zij rechten een tafel voor mij. delante de mí Voor mij. en presencia de mis angustiadores. Voor de ogen van mijn vijanden. Unges mi cabeza con aceite. Hij zalft mijn hoofd met olie. Mi copa está rebosando. Mijn beker vloeit over. Ciertamente el bien y la Ja, misericordia hel en goede tierenheid me seguirán todos los días zullen de mi mij vida. volgen al de dagen van mijn Y en leven. la casa de Jehová En ik zal in de huis des moraré Heren por largos días. verblijven tot de lengte van dagen. Salmo 93, Psalm 33, versículo 1 dice: Mirad cuán vers bueno, 1 zegt: mirad cuán bueno zie hoe goed jubelt gij rechtvaardig. y cuán delicioso es. Zie hoe goed. 133. 133 mensen. Mirad cuán bueno Zie hoe goed y cuán delicioso es en hoe heerlijk het is habitar los hermanos juntos en om armonía. als broeders en zusters in eenheid samen te zijn. Es como el buen oleo Het is net als het goede leeuw sobre la cabeza, over het hoofd el cual desciende sobre la barba, die aangaat aan de baard. la barba de Aarón, De baard van Aaron. y baja hasta el borde de sus En vestiduras, het gaat vloeien tot het boord van zijn klederen. como el rocío de Hermón, Zoals van Hermon. que desciende sobre los montes de Sion, Die op de berg van Sion aangaat. porque de ahí envía Jehová bendición Want daar stuurt de Heer zijn zegen y vida eterna. en zijn eeuwige leven. Amén. El tercer nivel de unción. De derde niveau van salving. Sácanos por para ese equipo. Ik weet niet als jullie het even beneden kunnen zetten voor mij. ¿Quién te dice más cerca que cuesta, Want no? ik wil wat dichter bij jullie zijn. Amén. Amen. JD. ¿En qué onda? El ángel de Dios está hoy noche. En ik wil ook deze man des Heren eren. Jeremías Clementina. Jeremias Clementine. Amén. Amen. Tremendo músico. Hij is een krachtige muzikant. Tremendo predicador. En ook een prachtige spreker. Más que de predicar, pensé que movilizado. Ik heb hem horen spreken, daarom kan ik jullie dat vertellen. Amén. Y este tremendo adorador también. En hij is ook een krachtige aanbidder. Quizás si por fin Jay un mic. En ik weet niet als jullie hem een microfoon willen nemen. Entonces Jay no está fluido manera así. En we gaan vloeien zoals je het ervaart. Amén. Amen. ¿Cuándo vos bendición a Dios en la noche? Hoeveel van jullie kunnen de Heer zegenen vanavond? Aleluya. El tercer nivel de unción. Het derde niveau van salving. ¿No está claro en noche? Zijn we vanavond klaar? ¿No te sentimos bendicionado en Voel je noche? je gezegend vanavond? Amén. Amen. Nos mira We kunnen zien con un día hombre met een van de mannen más sorprendente,
die zo verrassend is. Un de homem não mais Een extraordinário. van de mannen die eigenlijk heel vreemd ook overkomt. Depois de Jesus, Na Jezus. mas não de homem mais surpreendente. Maar er is geen enkele man die zo verrassend is. Não de homem mais sobrenatural. Er is geen andere man die zo bovennatuurlijk E is. mais extraordinário. En die zo bijzonder. O Bíblia do Papa de Dieu. Dat het woord Gods over spreekt. O nota mais com Jesus. Dat niet meer dan Jezus is. Jesus está vindo tudo. Want Jezus is boven allen. Até a hora aqui. Tot en met Não vandaag. tem nenhum mais grande que Er is Jesus. geen groter dan Jezus. Mas eu te acordo com meu Ben noite. je dat met mij eens Nós vanavond? comíamos com David. We kunnen zien dat David, De homem não. een van de mannen, O de rei não. dat een van de koningen O was, Deus escolhe. dat de Heer heeft gekozen. Deus ungiu 3 En vezes. dat de Heer het ook 3 keer toe heeft gezegd. Maar é homem aqui. Dat deze man Por 13. kon brengen, Resultado. voortgang kon brengen, Cambio. veranderingen. E é homem aqui. En opdat deze Quando man, você desumula briga. degene zou zijn die gaat vechten, É batalha na de Israel. de gevechten van Israël, Você não compreende, meu irmão. dan moet jij, broeders en zusters, begrijpen. Show não está do nada. Dat salving niet gegeven Na wordt rende que está flor. aan mensen die lui zijn. Se você não está disposto. Als je niet bereid bent Bacana, tem 3. om in deze 3 Stap na E. stappen te lopen, Quando está claro para receber dan ben je show. ook niet klaar om de salving te ontvangen. E Espírito Santo de En Deus. ook niet de Heilige Geest Gods. Ora que Deus está ungido. Wanneer de Heer jou salft, Onde costam. een van de dingen Deus que vamos compreender. dat de Heer wil dat je gaat begrijpen, Deus está ungido. is dat de Heer jou zegent Para en o porta salft, libertador de opdat jij outro. bevrijd kan zijn van anderen. Mas que como mesmo está passando em certa Ook al kan situação. je door sommige situaties heen gaan, Mas também a vida de David mostra want nós. het leven van David laat ons zien, E a vida de homem de Deus em Bíblia mostra en nós. het leven van andere mannen Gods laat ons zien, Quando a mesa vai passar em diferentes situações. dat zij zelf door vele dingen heen gingen. Para não estar barato. Maar zij waren Se que cumpre que é propósito de Deus. alsnog met het doel Gods aan het doorgaan. Do nada nós se compreender. En daar laten ze ons begrijpen Quando vai passar em costa. dat jij ook door dingen heen zal gaan. Talvez vai estar passando em En costa. misschien ga je nu ook door dingen heen. Para esse não tem motivo. Maar dat is geen reden Para o sentido. om je te voelen Como não está é só Deus avisa como dat está. jij niet bent dat wat God jou heeft geroepen te zijn. O grande problema de nós está. Het grote probleem van ons is O nosso guarda para ele. dat wij wachten tot mensen Por reconhecer ons nós. kan herkennen, Para ele. dat mensen Por aplaudir nós. ons applaudisseren, Para ele por lança nós. dat mensen ons kan Então oprichten, nós podemos sentir nós opdat pés. we ons kunnen voelen De forma correta. op de goede, correcte Para a manier. pedir notícia para o Maar meio. vandaag heb ik een nieuws voor jou. Não importa como você Het maakt sentir niet nesse uit hoe momento jij je aqui. nu aan het voelen bent. Talvez você está sentindo mais amor. Misschien voel je je tot daar in de Por isso grond. você está Dat derrubada. naast diegene die naast jou zit. Pero por vida não está determinado. Maar, amen, maar jouw leven is niet bepaald Através de como está door sentindo. hoe jij je voelt. A vida está determinada. Maar het is afhankelijk van Através de que Deus te avisa wat que God você al estava. heeft gesproken over jou. Esse Deus avisa. En als God al heeft Como gezegd, adelantado no tempo dat aqui. je deze tijd hebt Nós como opgezet, adelantado no tempo aqui. dat deze tijd hebt E laten como ele avisa. wat de mens ook zal E como zeggen. ele própria. Wat de mens ook zal Ele zeggen. que criou, ele vai escolher a chata. Ele que Deus avisa. Wat de Heer heeft gezegd. Esse aí é importante. Dat is belangrijk. Amen. David começar. David is begonnen Em Salmo in 23. Psalm 23. Explicando algo bem En importante. hier legt hij ons iets heel Ele belangrijks está uit. começando. En hier begint hij ons te zeggen Jeová também pastor. dat de Heer onze herder is. Deus não vira bom pastor De Heer personal. moet jouw persoonlijke herder worden. Deus não vira. De Heer moet É o último pastor de algo. degene die jou moet herderen. Você não compreender. Je moet gaan begrijpen Deus que vou por compreender. dat de Heer wil dat jij gaat begrijpen Quem é isso? wie het is. O da pastor de algo alma. Degene die jouw ziel gaat herderen. A bomba nós podemos pastor não. En het is goed om voorgangers te A bomba hebben. nós temos homem e mulher En de het is goed Deus. om mannen en vrouwen Gods te E nós hebben. temos honra cada pastoral. En we geven in ieder van hen ook de eer. Para você compreender. Maar je moet ook gaan begrijpen Porque dat leva ele. er is een niveau en er is een niveau. É pastor não. Dus de voorgangers, Não cambia da depender. zij zijn ook E afhankelijk ele pastor ainda van não. een voorganger boven hen. Amen.
reconocer En David herkent. quem tem assunto da tuna. En wie is degene die geeft? Há noite que vamos compreender En ik algo. wil dat je vanavond nog iets gaat Mas begrijpen. quando me mira chão flui através de Ook al nós. zal je de salving zien vloeien door ons. Para assunto do não chão. Maar degene die de salving geeft, Não tem nem David, het is niet David, não tem nem Alfred. het is ook niet Alfred. Para assunto do anointing. Degene die de salving Assunto geeft, da unquerida. Da Jeová Deus de los Se nós não for reconhecer En als we niet kunnen herkennen quem Jeová é, wie Jehovah is, não vamos por reconhecer. omdat je hem kan herkennen, Se para mim por reconhecer, pastora Francine, op ons te kunnen herkennen, ministério, dan moet ik aí que topa com pastora. haar hebben ontmoet. Então não somente assim, En niet alleen dat, precisamos passar tempo com ele. dan moet ik ook tijd met haar kunnen Para mim doorbrengen, conhecer quem está. opdat we Heer leren kennen. Então nós te passamos o tempo En wij zijn heel veel tijden com WhatsApp, aan het doorbrengen met onze com WhatsApp, PlayStation. met onze PlayStation. Nós te passamos o tempo We zijn met veel tijd bezig. mirando novela. Ook naar de soapseries kijken. E outro que passou o tempo fazendo redo. En er zijn sommigen die ook veel tijd nemen om te roddelen. Na lugar de nós passar tempo, In plaats om tijd door te nemen para conhecer isso que ajuda nós. om degene te leren kennen die ons kunnen helpen Tem momento na difícil. in de moeilijke tijden. Da vida seguinte, En David gaat door met zeggen o Jeová é o seu pastor. dat de Heer zijn herder is Com nada não falta. en niks zal hem missen. Que menino da vida deu uma situação. Dus David is in een Uma situatie. situação que não está fácil. Een situatie die helemaal niet Para da makkelijk vida is. visa. Maar David zegt het. Como as que com a minutinho. Maar ook al heb ik het vandaag Me niet, sabe que ele tem som maar ik da weet wie degene is die het geeft. Pastor, é o que me está passando Want atualmente. dit waar ik hier doorheen ga É op dit simplesmente moment, processo. is alleen maar één proces. Saibame. Om mee te gaan Naquela brengen menina é grande pastor waar de we het grote hebben bij brengen wil. Mas não compreender algo, Wij meu irmão. moeten één ding gaan Mas não begrijpen. compreender que a realidade pode me mandar Dat de atualmente. waarheid die op dit moment Não é a beleeft, realidade com Deus. Com Deus sabia que dominava você dat que de me vai dizer. Heer jou heeft verklaard om in te blijven É leven. outra palavra. Met andere Quando me woorden, mandam solamente je bent alleen aan het zien processo de parte de een Deus. proces dat God toestaat. Isso ele vai me manda de processo. Zeg tegen iemand nou zo, ik leef nu in een proces. Isso não usa me para que eu mande vir Oh, aqui. heel benieuwd voor wat je mij nu in Isso é para que você sua irmã não Zeg tegen compreendeu. die ander, wat zeg je benieuwd Isso não usa me para que eu me mande voor vir. heel benieuwd voor wat ik nu aan het Pastor doen é grande pastor. Que não provei. Quem que vai me ensinar? E nem para suprir. Mas é problema de gente, tá? Wat het probleem van de mens is. O ele tá papiando o caminho como está atualmente. Want dat de mens weet van waar je nu bent. Mas se ele está para passar, Want als de mens weet onde Deus também é. waar de Se ele vai me botar para passar, Als degene naast jou wist onde Deus também se levando. waar de Heer bezig is jou te gaan Ele brengen, é inventado como? dan zou je jou uitnodigen om te Ave komen. noches. Vanavond nog wel. Ave noches mesmo. Vanavond nog wel. Ela começa a buscar. En dan zou je beginnen uit te zoeken Uma amistade om com een vriendschap met jou te hebben. Amen. Isso ele vai me botar no Zeg tegen iemand, laat je ogen niet op mij vallen, Passou o menino também, que ela que não para want sempre. ik ga niet voor altijd hier blijven. Passou a noite um chão de bebê no menino. Want vanavond gaat het zo. A noite um chão de bebê. A noite um chão de É algo difícil, nada ela não faz para mim. En de man zegt, niks zal mij missen. Tá percebendo que diz que é evangelho aqui. En daarom zegt hij, met deze evangelie, Da maneira cospa ainda louco. het lijkt net alsof het voor gekke mensen is. Como ela quer? Hoe wil je geloven O David por sabia de ainda. dat David de leven van de mens kan kennen? Não sabia de ainda. Je weet het leven van de mensen Sim da Bíblia em casa de ainda. zonder in het huis te kunnen wonen. A sombra nossa começa a compreender. Want we zijn gaan begrijpen Quem é o nosso pastor? wie onze voorganger is. Então se divisa. En hij is doorgegaan met Em zeggen, lugar de delicar os pastos, me hará descansar. hij zal me doen rusten in grazige weiden. Única coisa que nós temos que compreender.
En een van de dingen die we moeten gaan begrijpen, o Deus tem llamado-nos na descanso. aanwezigheid des Heren. O sabe coisa? Weet je waarom hij dat weet? Pastor Beno de vezes escolhe o nome de Lucifer. Want de woord God zegt dat een van zijn namen Lucifer is. Ando ele sumo de para adorar. En hij was degene die aanbad. Ele vai de sumo de para encargo. Hij was degene die de toestemming en hij had de recht Na trece presença de Deus. om de aanwezigheid des Heren te brengen A externa angelical. voor de angelieke entiteit. Para não viver constantemente na presença de Deus. Omdat ze constant in de aanwezigheid des Heren konden leven. Me pergunta de novo En mijn hoje. vraag is vanavond aan jou. Se andam Als de engelen quando tá vivendo aqui bona. dat hier niet op de aarde Quando leven, vivendo tem terceiro cielo. dat in de derde hemelen leven, O constantemente na vida santo. uitschreeuwen heilig, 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 Quando a mesa depende constantemente da presença de Deus. afhankelijk zijn van de aanwezigheid des Heren. Quanto mais amigo amo, Hoeveel des meer ik en jij mais tem a presença de Deus. moeten niet de aanwezigheid des Heren hebben. Passou de presença de Deus. Want het is de aanwezigheid des Heren Agora notícia da bisa. dat wanneer de nieuws Crisis dat het crisis é descanso na maar presença. de rust in de A aanwezigheid. vista Jeová que me pastor. De Heer is Não te falta de nada. van Ora que o mundo bisa. wanneer de wereld Tu não zegt posso viver a cabeça bom. dat alles omgekeerd zou É draaien, presença de Deus. de aanwezigheid des A bisa Heren âmbito social do Senhor. rust in de Heer. Mas uma âmbito que Want depende. ik ben niet E o afhankelijk sistema do mundo van het aqui. wereldse systeem, Permita maar depender. ik ben afhankelijk De descanso. van de rust des Heren. Agora nós vamos compreender. En wanneer we gaan begrijpen Prometendo nos pastor. wie onze pastor is, Conta Jeová. dat Jehovah is, E a nossa 30. dan gaan wij al De caminho. in de weg O Deus te avisa. dat de Heer zegt. Essa aqui da onde da clapa receber. Deze is de ene die klaar is om te ontvangen. Ele é o documento em pé. Dat wat ik voor hem heb. Para a hora que nós pisa, Maar wanneer wij zeggen, tem fé. in geloof, Quando não tem falta de nada. dat ik niks mis, Se Deus te começa a mirar. dan zal God gaan zien O é tem algo dentro de dat er iets in hem is. O hora que o cielo para de arriba ou acabou. Dat wanneer de hemel naar boven staan en naar beneden Agora o kijken cielo mira fé. en de hemelijke geloof zien, Mas uma é diferença. wat het verschil, É diferença, wat não. het verschil is. Homem e mulher. Mannen en vrouwen, Caminho com hora que o cielo para arriba mira bom. wanneer de hemel naar boven staat en naar beneden O kijken, cielo começa. dat de hemel kan Ele zeggen, não tem fé. daar is een geloof. Ele não pode identificar Daar mesmo. kan ik mezelf Ele identificeren. não tem gosto. En daar heb ik blijdschap. Ele não tem complacência. Daar kan ik mezelf Ele in. não me faz algo pé. Daar kan ik iets Mas van ele está doen. querendo-me. Want zij geloven Mas mij. essa pandemia. Wat zegt de wereld Mas que pandemia? mundo visa crise. Wat zegt de wereld crisis? Pero que ponto de vista. Maar er is één die zegt, Jeová também pastor. Jehovah is mijn Que não pastor. tem falta de mim. Lo que Deus está buscando, En wat de Heer aan het zoeken is, ele que pode sossegar em Deus. is iemand die in hem kan rusten. Esse é o que pode confundir inimigo. En dat is wat de vijand in verwarring brengt. Inimigo não pode confundir. De vijand wordt niet in verwarring Agora gebracht que nós estamos papel bilenga. wanneer we veel in tongen kunnen spreken. Inimigo não pode confundir através Hij de wordt nada. niet verward door niks. Inimigo não pode Hij confundir. wordt verward Ora pô, wanneer? vou pode de barco, Wanneer je in de boot kan zijn ando vou passar chegar lá. en je alsnog kan rusten. Ora que inimigo mira descanso. Wanneer de vijand rust ziet, amen, Inimigo está seguro. dan weet je zeker Quando tem resultado, dat er een resultaat komt é outro manda de rio. aan de andere kant van de rivier. Descanso. Wanneer je rust kan hebben, Deus pode parte cubo. dan kan de Heer tot je E spreken. como daquele Davi para Waarom fluir? denk je dat David kon spreken? Passou vloeien? mas tem descanso nesse Want er espírito. was rust in zijn geest. E como daquele Deus mostra a enfermidade? Waarom denk je dat de Heer mij de ziektes kan tonen? Passou mas Deus mira espírito que tem descanso Want ik nele. zie een geest dat de rust heeft in zich. Que me da vida vista. En daarom zegt David hier O Deus dat God dá tu de descanso. hem rust heeft. E Deus te pastoreia En dat hij hem herdert junto a águas de repouso. aan grazige weiden en E rustige água não wateren. estel. De rustige wateren. A sombra é Espírito Santo. Want de Heilige Geest Gods E momento na que Davi me era heeft água. momenten dat hij zich presenteert als Água water. da paz e da estel. En het water dat
op stil zijn. E me gusta lang ko na vida ba na bisoy. En ik hield ervan wat David net zei. Als we oras mas na provocador lang. Want wanneer wij mensen zijn die de Heer ervoor gaan om hem wakker te maken. Oras na provocador na sa presensya. Als we uitdagers zijn van zijn E awa ko na aanwezigheid. pas sa stelling. Dat stille water dat daarop leidt. Quando vi a Espírito Santo tem, Hoe vaak is de Heilige Geest aanwezig? a presença de Deus tem, De aanwezigheid des Heeren is er, pero ele não dá assim nada. maar hij doet niks. A sombra que reina, Er zijn mensen quando tá compreender, die niet begrijpen o canal que você sabe de dat hun het zijn die hem moeten schudden. é o que o Espírito de Deus está buscando lá. En dat wat de Heilige Geest aan het zoeken is, O ele não está compreender que está presente. is dat iemand niet begrijpt dat hij aanwezig A você is. está presente é ilegal. En dat als hij aanwezig is, dat hij ook illegaal is. Se te volver a repetir, En, se ik está ga presente, weer- en als hij aanwezig is, está ilegal. dan is het illegaal Algo que ele se dat suceder. er is niets gebeurd. Que é o que o Espírito Santo está buscando Dus lá. dat wat de Heilige Geest aan het zoeken is, O ele como provoquer, is iemand die hem kan uitdagen para ele mover no meio de om nós. zich te kunnen bewegen in het midden van ons. Esse meio de vista caminho En é daarom lá. zegt het woord dat waar hij Ele is, não tem liberdade. daar is een vrijheid. Para comportar. Maar hoe kan het Por zijn ele tem para todos no dat tempo. hij er is en er toch geen Da vrijheid pessoa is? que rende não Want vai er zijn compreender. mensen die het nog niet begrijpen. Que código tá. Wat de code is. O mais que tem. Dat gewoon wat is hij Ele está is. buscando um homem Hij ou uma zoekt mulher. een man of een vrouw. Como provoquer. Uitdagen. Para ele mover. Bewegen. No meio de nós. Midden van ons. É economia. Hij is overal. Mas a Bíblia diz a cheia de dinheiro e Want het glória. woord God zegt ook dat de hemel en aarde vol van zijn glorie is. Predicou e não tomou em todo caminho. Maar waarom beweegt hij niet overal? Mas eu não estou acostumado. Want wij zijn gewend geraakt. E da baby não espiritual. Om baby's, geestelijke baby's te zijn. Não está acostumado. We zijn gewend O Espírito de Deus ele nos dat de comporta de Heilige boca. Geest ons nog steeds een beetje pap geeft, babyvoeding blijft geven. Se comporta. A não marca quebra. En het werk hebben. Als die hang samen, até casar de jegue. Até para lugar também. Que bem nós estamos acostumados. Dus we zijn gewend Com o Espírito de Deus. dat de Heilige Geest Quando God nós comemos na boca. ons het eten geeft aan onze mond. Nós temos cambio em nossa atitude. En wij moeten onze attitude Ora nós estamos veranderen. na casa de Deus. Wanneer we de huis des Heren bezoeken. A mim mas eu tenho ainda bem para receber. Ik kom niet meer om te ontvangen, Mas eu vou compreender. want ik heb begrepen É mistério de Duna. de bediening van geven. Tudo da Duna. Allen die geven Tem direito de hebben receber. recht om te ontvangen. Agora como vim para a Duna. En wanneer het komt om te Tem geven, direito de dan receber. hebben we het recht om te ontvangen. Perceba de mira. En daarom was het aan het Como zien da costa comer uma. dat ik ook aan het verblijden was met Ora que de ela kinderen. não visa busque água. Zij zoeken Então vai da busque en água. ik ging het blijven E não zoeken. quero sentar Maar ik tranquilo. kan niet blijven met E het não quero zitten. parar Ik kan tranquilo. niet rustig blijven A staan. sombra. Want Minha amiga Duna ik algo. ben gewoon Água se Duna. en als ik iets geef, É da como que está. hij geeft antwoord. Tá percebendo, Melissa? Aqui água o problema. Klopt, jij is. Aqui água o problema. Jij klopt, jij Água is. se água aqui. En als jij klopt, dan fijn voor het leven. Nossa, demasiado tranquilo. We zijn te rustig. We zijn te rustig. Nossa, demasiado normal. We zijn te normaal. Nossa, demasiado joão. We zijn te gewoon. André te llega. En hij komt. André tá buscando ele para En mover hij a gaat alma. zoeken naar iemand die het water wil bewegen. Ele tá buscando ele. Hij zoekt iemand. Como provo ao escutarei a culpa passada. O qual nasce que ele tudo está na casa. Ele tá buscando ele. Iemand. O planta missa. Kan opstaan. A mim vou provocar o água. Een vrouw van 12 jaar. Ele estava demasiado tranquilo. Ze was te rustig. Ele estava dentro de casa. Ze was in het huis. André estava querendo muito de doctor. En ze geloofde te veel in de Wat een kind moet je een dokter. Je gelooft te veel in de artsen. Guarda, guarda, chama guarda. Não que o doctor não tá bom. Não que o doctor não tá bom. Niet dat de huisarts of de artsen niet goed zijn. Pero nem conheci um doctor e outro doctor. Maar ik heb één arts over alle artsen.
convertir. En ik weet nog toen ik tot bekering kwam. Que me estaba pedindo como de tempo me convertir. Ik spreek niet tot jou over mijn tijd dat ik Nós tot estamos bekering fazendo a kwam. oração, tu já sabes, no hospital. We gingen elke zaterdag in de ziekenhuis bidden. Ando agora mais dentro do hospital. En toen ik in het ziekenhuis kwam, Tava dando um gaião dormindo na er cama. was een jonge heer op een bed. Ando é gaião aqui. En deze jonge heer, Olha uma punta, que falta. en toen ik hem vroeg wat Nós is er temos met uma jou? escala cerca de gente. Maar niemand gaat dicht bij hem. Nani como de tem HIV. Toen zei hij tegen mij, hij heeft HIV. Tem AIDS. Hij heeft AIDS. Me di para me Deus está sana AIDS En toen também. zei ik, maar heer, die genees je ook É van gaião, AIDS. você vai para a landa de banho. Hij kon niet eens opstaan, hij Hij staat kon voor de niet komen, hombre, Hij kon Dios. niet open. Que hora que toque llega. Tot wanneer de aanraking Que hora como diz o Espírito de Deus. dat het zei dat hij Move ele para sua vida. Move ele para sua vida. A no seguinte dia, ela landa banho. Ela landa come. Ela sabe foi. Nossa geração. Wij zijn de Ela generatie. leva a tua na cara, a chega. Nossa geração. Wij zijn de generatie Quando sigue, die door zullen gaan. está para mulher, quando De você stap fogo de van de saída. vrouw die de vloeiing van de bloeding had. Quando avisa Deus, Die tot de Heer zeggen. se algo não pode mover isso em mim, Als jij je aangezicht niet op mij se leeft. algo não chega na minha casa, Als jij niet op mijn huis a staat. minha sai me buscava. Ik zal uitstappen op jou. Agora minha sai me buscava. Wanneer ik uitstap op jou. E também saca fogo. Hij uitstapt. Como viva busca. Para o aquecer. Ik ga niet staan wachten tot wanneer hij het Pero doet. ainda saquei foi de. Maar ik ga het wel uitleggen. Ainda saquei foi Maar ik de. ga het wel uitleggen. Ainda saquei foi Ik de. ga het wel uitleggen. Mas só é insuficiente. Maar hij heeft genoeg. Jesus estava dando tanto glória. Jezus had zoveel glorie. Ele não está dando michiqueta. Dat hij niet eens de mensen hoeft aan te Ele raken. não está dando michiqueta. Isso Hij raakt alleen zijn zon van zijn kleding. Olha como está carga algo de Maar Pai hij de raakt Deus. van de Heer. Hasta que som de De boca. zon van jouw kleding. Adonai é mulher que me saca algo. En deze vrouw is iets uitkomen halen. Quando digo começar a virar, Je moet beginnen te worden. é tipo de cristiano. Die type christenen. Quando pimpa saca algo foi Deus. Om iets uit God te halen. Minha cinta guarda é algo Ik ga profetizando. niet zitten wachten wanneer de man van Então vai dar a hora da dizer com ele. En ik was aan het lachen toen hij dat Mas uitsprak. vamos começar como ungir. Want ik begon als een Usher. usher. Então ora quando anda vai dar profetizando na En igreja. wanneer ze op de mensen in de gemeente aankomen, Então vai dar para essa frangue. en ik stond met op de Vai dar frangue sobre a minha liberdade. Então vai dizer Deus, grita bebê. Deus grita bebê. Je kan het niet zomaar laten O inimigo dá assim o que quer então bom. dat de vijand zomaar met jou kan spelen. Então a bota cita tranquila En je assim. blijft rustig zitten. O tenho começa aqui não tem mais Je agressivo. moet een beetje meer agressiever gaan worden. Foi o tempo de Juan Bautista. Vanaf de tijd van Johannes de Doper. Até a hora aqui. Tot en met nu. Setembro de 2020. September É 2020. reino de gelo. Está sob violência. Pero es tan violento não. Para matar el reino. Es tu reino fuerte. Take it. Take it. Come, take it. Ah, louco como anseio. Escuta a baixada. Retua na estende de passar. Na Bíblia diz no versículo 3. David die zegt in vers 3. Sinta-se, você vai ter um cópia. Maar zit wat je moet aannemen. Na Bíblia diz só. En David zei, E per resto a minha alma. hij verkwikt mijn ziel. O que nos quer? En vaak willen wij Para Deus fazer algo por fora. dat de Heer iets buiten ons doet. Essa é uma missão para Deus sinta. En daarom zei ik tegen jou, ga maar even zitten. Nós queremos Deus fazer algo por fora. Want we willen dat de Heer iets buiten ons doet. Ao contar que algo Maar mesmo. hoe zit het met je ziel? Imaginar o Deus Stel het je voor God.
Dios unge uwe. Dat de Heer een vrouw zalft. Uwa mabailag 10-20 jaar pasam. En een man heeft hem al 10, 20 jaar geleden verlaten. Cada vez que eu tô com ele, En elke keer als je iemand tegenkomt. quando papo que eu amo assim como. En je spreekt nog steeds over wat die man jou heeft aangedaan. Você é uma humana pessoa. Ik heb iemand leren kennen in Curaçao. Espírito Santo dos Espíritos de problemas. En de Heilige Geest is een beetje van problemen, weet je? Want ik weet niet waarom hij dit uit mijn hoofd brengt. Maar quando você é uma humana cristiana pessoa. Ik heb een christelijke broeder, zuster, leren kennen. Een vrouw die gebed doet. Escute um pouquinho nisso. Luister nu naar wat ik je ga vertellen. Suka sapase. Zijn man, het lijkt dat. Dapat na quarta acha, dapat na quarta palo wat doen gabi. Oh ja, die was de bomen ergens aan het afhakken. Nós persona, De Curaçaoërs, wat ik niet. Wat zeg je? É uma persona. De mannelijke, de Antilliaanse mannen of Curaçao, Não costuma. ze hebben de gewoonte Quando anda busca espertar e não pode demandar. dat ze altijd een reserveband nodig hebben. É uma que passa de banda de reserva. Het leek dus dat deze man een reserveband had. É uma que de banda da hora. En deze zuster was aan het bidden. Mas é de oração. Dus een vrouw van gebed. Sa é de receber show. Dus het enige die een zalving ontvangt. Mas é uma que de banda da hora. Maar deze vrouw bad. E digo Deus. En ze zei tot de Heer. Ora me casar. Dat wanneer mijn man. Tá junto com outro. Dat wanneer zij met de andere is. Laga o anjo para a cabeça. Laat het dat het handje neer gaat. Ando no laga o anjo subir cabeça. En laat niet het handje omhoog kan gaan. Mas uma amiga que compartilha tudo de mim contra ele. Want ik deel niks wat van mij is met een ander. Amen. Ao aprender amen aqui. Luister naar deze amen. Ora com Deus abau anjo bom. Toen de Heer een handje neer liet gaan. Ora que ela vinha em casa. En dat hij thuis kwam. O anjo que decidiu que era tudo En para handje dacht ik blijf hier voor altijd slapen. Porque mira como perigoso tá. Zie je hoe gevaarlijk het is? Quando tem show. Dat wanneer je de salving hebt. Pero o alma na hora de restaurar. Dat en je ziel niet hersteld wordt. Mas o usa é show. Want dan kan je de salving gebruiken. Se fosse no tipo assim que é show. Om te gebruiken op een manier hoe je de salving niet moet gebruiken. Usa show. Je kan de salving gebruiken Se fosse malo com ele. om ook verkeerde dingen met mensen te doen. Tá pensando Deus que. En daarom wil de Mas Heer alma pode restaurar. dat onze ziel eerst vernieuwd wordt. De outra palavra da vida para sempre. Met andere woorden, wat David aan het doen A vida was. estava preparando sua vida. Hij was zijn leven aan het Estava voorbereiden. preparando sua curva. Hij was zijn lichaam aan het No voorbereiden. momento que Deus estava trabalhando Esther, En op het moment dat hij Esther ging oprichten, bem na missa, dan wordt God zegt ano largo, dat voor 1 jaar lang Esther mistério, dat Esther moest quando preparar, zich voorbereid ele worden. estava dando tipo banho Hij moest constantemente. constant douchen of zich wassen. Ele estava dando tipo banho, Hij moest gewassen worden. andando para preparar água não de olor. En ze waren diverse wateren van geuren waren aan het voorbereiden. Water met parfums. Ando depois, En daarna, de ano, na een jaar, ando dando tipo parecer diante de rei. en toen moest hij voor de koning komen. Nós estamos apresentando os pés diante de Deus. We komen vaak voor de Heer, Em momento muito cômodo, vaak zomaar. ando pensando que Deus está quente. En denkende dat God zomaar iemand is. Amém, não vou imaginar. Ik kan het me niet voorstellen. Landa madrugada sem região. S'morgens vroeg wakker worden om te bidden in de nacht. Ando rolando na jogging para apresentar minha En mensagem. zomaar in mijn onderbroek voor de Heer gaan staan. Assuma me digo respeito a alma. Want ik moet de man eren en Nesse momento não respecteren. nos problema tá. En soms is ons probleem Você respeita mais do que nós mira. dat wij meer respecteren dan we zien. Pero nós estamos respeitando é o que nós mira. Maar we respecteren niet degene die we niet kunnen zien. A pessoa não está ora pedir Deus. En daarom bidden we tot Heer. Als um show bovine. Omdat zijn zalving kan komen. Pero door que não tem respeito para Deus. Maar omdat er geen respect voor de Heer Ando is. nós não trago nada com nós. En dan gaat de Heer met niet te werk. Nós
Nós temos Zijn jullie nog steeds met mij? Deus que restaurar nos Dus almas. de Heer moet ons ziel verputten. Juan avisa. Johannes zegt, Então deseja para Deus pode não muito por fora. ik wens dat de Heer jou van buiten kan geven. Tudo o que não pode dizer. Alles dat wat je nodig hebt, Mesmo coisa que está donando com net poder. zoals Hij jou ook binnen geeft. Que ele diz, nós não perde de Deus restaurar Dus nos dat wil poderes. zeggen dat als de Heer jou niet van binnen eerst vernieuwt, Nós por tu me unção. dan kunnen we de salving aannemen. Ando nos começar com unção do balanço dele. En we kunnen de salving nemen en wandjes van anderen neer laten Nós está gaan. girando daí. Zijn jullie nog steeds hier aan Nós está lezen? girando daí. Zijn jullie nog steeds aan het lezen? A filha diz, En David zegt, aunque anden vale de sombra de muerte, ook al ga ik door dalen van diepe duisternis, no temeré mal alguno, ik vrees geen kwaad, porque tu estarás conmigo. want Gij zijt bij mij. David dizendo que En nada, David zegt hier die é processo, van het proces, die é processo, van het proces, é por logra chega, om daar te kunnen na komen, caminho que tem que chega. daar waar hij komen moet. Não preocupa, que sua tem que vai não. Maak je niet druk met degene die moeten gaan, dan moeten ze maar gaan. Quando ela tem as pragas, Misschien hebben ze een andere você afspraak. água que tomar algo, Maar als jij hier bent om iets aan te nemen, jij moet dat aannemen. David para pedir um processo não fica En David importante. spreekt hier over een belangrijke proces. Vou viver, Vaak nós que willen wij para um show e nós arriba, dat de salving ons boven brengt, sim prometo nós vai a bom. zonder dat we eerst beneden gaan. Que quando a vida pensa, En wat zegt David? na vida pensa prometo que vai a bom. David die zegt, eerst moet ik neergaan. Ora que Joseph estava na vida civil, En toen Jozef ging ontvangen, é show para interpretações. de zalf om de dromen te kunnen uitleggen, Onde Deus está saliendo prometo. waar heeft de Heer hem eerst gebracht? Deus sempre ele tem posto Hij heeft prometo. hem eerst in de put gebracht. Tem secreto. Er is een geheim. Ora que nós estamos dispostos a vai a bom. Wanneer wij bereid zijn om met de Heer beneden te Que gaan. quando a vida pensa, En wat zegt David? aunque ande em fire sombra de muerte, Ook al ga ik door diepe dalen van não duisternis, temeré mal alguno, ik vrees geen kwaad, porque tu estarás want comigo. Gij zijt bij mij. Tu vale tu caiado mais Die infundirá stok en de aliento. staf, die vertroosten mij. Da vida para pelo de processo. Daar spreek je over het proces. De fire sombra de muerte. In de plek waar je de schaduw van de dood zal ervaren. De fire sombra de muerte. De schaduw van dood. Me que vou pôr atenção. Ik wil even dat je je aandacht heeft. Da vida pensando que Dat nada. David hier aan het zeggen O is, prometo nós temos vai nesse fire. dat wij eerst door die daal moeten Mas gaan. uma Deus não tem como que nada toda na vida. Want hij zal het niks dat nog leven. Se você não está disposto a morrer, Als je niet bereid bent om dood te gaan, não está claro como vai Deus pode nada dan no ben je chão. ook niet klaar om de salving te ontvangen. Ora quando a clava receber chão. Als je klaar bent om de salving te ontvangen, Mas uma união chão é mais grande que Jesus receber. want een van de grote salving dat Jezus heeft ontvangen, Estava dando chão que ele recebeu de cruz e calvário. was de salving dat hij op de kruis van Golgotha heeft ontvangen. Chão mais grande, não estava Jesus assimilado. Het was niet de salving die we kunnen doen. Chão mais grande. De grote Não estava salving trabalhando paralítico. was niet de verlamde Mas opgestaan. só ele pine. Want hij is gekomen Para ir para a baile de cruz. omdat hij op de kruis zal gaan. Anda para nós podamos para a baile de En cruz. omdat wij ook op de kruis gaan, Nós devemos compreender. moeten we wel kunnen begrijpen Nós temos que ter dat wij nodig hebben nível de chão. een niveau van salving Para nós podermos surpassar a cruz. om de kruis te kunnen overstappen. Jesus avisa tudo que é seguir. En hij zei, ieder die mij wil volgen, Tudo que é ungir. ieder die gezalfd wil Isso zijn, na cruz. moet een kruis dragen Então seguir. en mij volgen. Que venimos de palavra En Jesus als er wordt avisando. gezegd, Jezus op jou, Jesus avisando. dan is Jezus op ons aan het zeggen, Se você tem chão para als bocar. je geen salving om te Mas dragen, para você seguir. om te kunnen geborgen, Jesus não ungir. degene die gezalfd Você is, também vai ser da dan moet ungir. jij ook gezalfd zijn. Mas como ele segue? Want hoe kan je doorgaan? É ungido de Israel. Gezalfde van Israël. Ando água também não En ungir. jij bent ook niet gezalfd. Não sei que nada vai Zijn jullie hier vanavond bij mij? É o momento. Dus het moment Jesus estava na linha cruz. dat Jezus op de kruis was, Jesus estava na travessia de chão de dan had hij de salving op zijn leven Ele era nodig no surpassar. om te kunnen overwinnen É dolor na de cruz. pijnen van deze Mas kruis. que no seu corpo ele Ook estava al was hij in sentindo. het lichaam ervaarde Mas hij. agora que Deus ungiu. Want wanneer God je salft, Ninguém me sabe o ik wil nome. jou vanavond zeggen, Como eu vou querer sentir nesse je corpo. zal hetzelfde blijven ervaren. Agora que Deus ungiu. Wanneer de Heer jou salft, É algo por assim, algo de estranho. man heeft iets raars kunnen doen, Pero é chão que me sabe.
sabe. Maar de salving zegt tot jou. Por causa de lo que você tem para Wat de wat op jou is. o eta kibre é yugo na. Dat hij de juk breekt. Ando mo que não para para Deus. Cada situação comigo. Elke situatie. Ora como que um show de sabe. É um show do me sabe. De salving zegt tot Eu jou. vou passar passar. Dat je gaat O overwinnen. teu corpo pode Dat crescer. je alles kan in God. Usa do nabo Die ons fortaleza. kracht geeft. Ora como que um show. Wanneer je de salving Porque hebt. não para na Ga minha je situação. beter staan in elke situatie. Ora como que um show. Wanneer je de salving hebt. Ora tu não me sabe. En ze tot jou Se zeggen. você é um de Deus. Ben jij de Como que estava passando de coisa aqui? Kom dat je er niet Para in ferir gaat. de força aqui. Kom voor deze kruis. Ora como que um show. Wanneer je de Porque salving que não hebt. para. Dan blijf je Tem staan. propósito. Wanneer je Para qual ganância? voor wat je geboren bent. A sua tu compreender. Wat je moet gaan begrijpen. É um show. Dat de salving Rico movida. op jouw leven. Tapisabo. En tot jou spreekt. Mas que fico combine. Wat er ook komt. Nem porque não para Ik kan Deus. blijven staan voor God. Ora que um show de movida. Want wanneer de salving É op um jouw show que leven começa is. aqui, é yugo En não. het jou de jukken breekt. É yugo não de dúvida. De jukken van É yugo de incredulidade. van ongeloof. É yugo não de pisabo. Die tot jou spreken. Ela não sai de Zeggen dentro. je zou niet voorgaan. Puta yugo não Dat tá. zijn allemaal É jukken. yugo não porque tá tão De limitado. jukken die je proberen É um show de quebra na de show. salving Ei, breken. baby, é um show de Nee, quebra nee, na. dat is de salving die je Eu breekt. vou chamar de um show. Nee, joh, die É salving. um show de baby. Dat God is Agora eu vou libertar. Eu vou conseguir avançar. Eu vou conseguir adiante. Dat is nog voor wat wij gaan. Ora como eu tô rir. Wanneer je gezalfd bent. Semana passada eu vou um vídeo Vorige week heb ik een video gezien de homem com rir. van een gezalfde man. Onde me mentor não. Een van mijn mentors. É um homem que se chama de lo sobrenatural. Iemand, de man die mij heeft geleerd van het bovennatuurlijke. Na papo com ele 12 semanas passadas. Ik heb 2 weken terug met hem E gesproken. não avisava nada. Hij heeft mij niks gezegd. Ela subiu um vídeo. Maar hij heeft een video Quando tem a opgenomen. vídeo da visa, En hij heeft het mij, in die video zegt hij o ela é coronavírus. dat hij coronavirus heeft Ele vai gekregen. me algo de Juan Carlos Harrigan. En hij spreekt met jou over apostel Harrigan. Homem que tem show Een sobrenatural man de die parte een de Deus. bovennatuurlijke zalving heeft van de Heer. Pero é um homem que está testificando. Maar hij is aan het getuigen O ela disse de coronavírus. dat hij de coronavirus heeft gehad. Então ela pensa que também morre. En hij dacht dat hij dood ging. Pero é aqui que o homem que hace. Maar wat heeft deze man toen Ele gedaan? acorda que tem show. Maar hij heeft zich herinnerd, ik heb de zalving. Anda na visa. En hij zei, Ela põe mão no seu peito. hij heeft de hand op zijn borst Anda vastgezet. ora ela repreende Hij coronavírus. heeft verbroken. Ela disse ele bem bafo. En toen zei hij, kom Não eruit. solamente é a hora do Senhor. Alleen hij werd Sua casa é a hora do genezen. Senhor. Zijn vrouw werd E genezen. o hora do Senhor. Zijn kind werd genezen. Tu é a hora do Senhor. Kinderen werd No genezen. momento. Op het moment Ela acorda que ele dat está. hij zich herinnert wie A hij Deus is. vem para acordar o que ele Vandaag is de está. Heer om jou te herinneren, wie ben jij? Não vou aprender mais. Je hebt het niet begrepen. Me diz, a Deus vem para Ik acordar o zeg que ele voor está. jou, de Heer is gekomen om jou te herinneren, wie ben jij? Escucha-me, olha, não está para Ga eens even opstaan. Não vou dar um papel, não está Het para. is nu niet het moment om met een baby te spelen. Não está para Wil je even opstaan alsjeblieft? Não está para assim. Wil je opstaan alsjeblieft? Escucha-me, bom. Luister goed naar mij. Quanto é meu nome? Wat is jouw naam? Bom? Shari, ok. Shari, me dá para dar um mano. Ik zag een hand, Man grande dá para dar een halal. grote hand, die jou aan het wegtrekken was. Mas aqui que se identifica. Weet jij wat dat betekent? Nós também estamos chamando por Dat Shari. de Heer jou aan het roepen is. Quando você sabe Deus também En je weet ook dat de Heer jou aan het roepen is. Você sabe Deus
sabihin sa Diyan mo? Weet jij dat de Heer jou roept? Ako enema ko ang nagsipasyang na sala. Pastor, may naman ito mira, di ba po kabe dos numbers kibi? Want ik zag op je hoofd 2 namen staan. May naman ito mira, epro may number guerrera. Ik zag de strijder Ano may naman ito mira, epro may dos number intercessora. en het bidden. Ako po piman siya kabat lang. Voorbidden. Di momento na nung matapensa ko ko po. Er zijn momenten waar jij denkt, ik kan het niet. Pastor, di momento na nung pasado. Want er zijn momenten dat ons verleden, Nos pasado que viene de nos dat presente. ons verleden in onze nu komt. Pero Dios no mirando por pasado. Maar God kijkt niet naar jouw verleden. Dios está mirando aqui que Dios avisa Maar amigo. God kijkt wat Hij over jou heeft Problema gesproken. era formado de Voordat marido Hij con jou mama. heeft gevormd in de buik van je Mas moeder. Dios se llama un God propósito. heeft jou geroepen met een doel. Divino con marca un tempo de temporada. Tijd in deze tijd te gaan Está maken. mirando é un show de esta En we como zien vida. samen Dale echt leva com manse. Mas Dios está mirando como de cosas que puede identificar com mesmo, né? dingen waar je mee identificeert. Mas é Santo de Israel se conhece. Want de heilige van Israël die kent jou wel. Que momento não. En er zijn momenten Quando assim tipo você olha não dat je sabe. alleen niemand weet dat. Ano di momento não. En er zijn ook momenten Que gente que não compreende o processo. mensen zijn die jouw proces Nero alama makuama kumansela. Para a Deus te sabe o amen se Maar vandaag compreender. zegt de Heer dat jou, ik heb jou wel begrepen. Amen se mira tudo que tu passa Ik e weet vai alles dizer. van gezien dat jij hebt beleefd en E doorleefd. quanta vez está chamando Maar por de já. hand is jou aan het E quanta vez está chamando. Está chamando para um outro nível. Está chamando para um outro nível. net als die mensen. Me está mirando. En ik zie Me está mirando. Duas lepras aparecendo diante de twee boleca. letters die op jouw lippen zijn verschenen. E duas lepras que estão pedindo a Deus Die constantemente. jij de Heer Você diz a constant Deus de ora, vraagt. donami fé. En soms vraag je veel van geloof. Mama subia malta a mansa Pero Deus que sabe como eu tenho fé. En de Heer zegt, je hebt geloof. Ando essa aqui da bom milhão tempo. En dit is jouw beste tijd. Passou mais aqui de tempo de regalo. Want dit is tijd van geloof. Me tem mirando barra de ouro diante de En Deus. ik zie goudstukken voor jou. Passou mas Deus me dá um tempo na de ouro. Ik gaat jouw tijden van goud É geven. tempo na tua pensa Ik com. ga jouw tijden geven Acabar perder. die je kwijt hebt geraakt. Deus me sabe no olho que é tempo na. Zeg, maak je niet Passou me dá crescendo tempo na de ouro de comida. gouden tijden Ando de comida Deus é action. in acties. Não somente na por favor. Niet alleen naar jouw goed zijn. Para a água de suco Deus é destinado. Jij bent de Heer. O Deus que usa nesse tempo aqui. Deze tijd van jou. Ando Deus te avisa. En hij zegt op jou. Abre de suco de mando. Ando não vou mirar de meu olho. En je zal E mij não vou mirar de poder. en je zal mij graag zien. O que algo não quer. Als je het wilt of Deus um forte aplauso. David dizendo, David die is aan het zeggen em versículo 4, in de vers 4. onde ilumina de vale de sombra de morto, Zelfs al ga ik door diepe dalen van duisternis, ilumina de medo. ik vrees geen kwaad. Agora que eu vou morrer, Wanneer je gezalfde bent, não significa que medo não tem. betekent niet dat de angst er niet is. Agora que eu morrer, Als je gezalfde o bent, choro por ego, is dat de zalving jou você zegt escolhe com fé. dat jij de keuze maakt voor geloof. Você está aqui não? Zijn jullie hier? Eu não quero de morrer não. Want ik ben aan het spreken tot de gezalfde. Estando de morrer morrer aqui não. Degenen die vanavond gezalfd moeten worden, die zijn hier aanwezig. Não significa que nós não temos medo. Dat betekent niet dat wij geen angst Tem ervaren. momento não que nós temos medo, Er zijn momenten dat wij bang zijn, pero tem momento não. maar er zijn ook momenten Como temos que compreender. dat je moet gaan O begrijpen medo dat angst não está com porção. is niet jouw portie. Ele é o que Deus te dá para Dat wat de conquistar. Heer jou heeft gegeven om te overwinnen, A fé. is geloof. Se você fazer algo, Als je alleen iets doet, no momento que o medo op chega, het moment dat angst komt se você tem medo, en je tot de angst spreekt, escolhe com fé. en kies voor geloof. Amen. Sobre medo do mentiroso. Want angst is een leugenaar. Medo Bang zijn é
sentimento. is een gevoel. Um sentimento. Is een gevoel O ele a receber dat de mens heeft no ontvangen momento que ele pega de offering. op het moment dat ze in de Eden hebben gefaald, gezondigd. Que nem medo de nós. Dus angst is in Door ons. conhecer a natureza cair. Doordat wij de gevallen natuurlijke hebben. Pero escuchando igual. Maar luister goed naar mij. Naquele momento que eu fiz a fé. Het moment dat jij geloof zegt, Welcome to my life. welkom in mijn leven. No momento que eu fiz a fé. Van het moment dat je dat geloof Ah, mas eu zegt, sou de para. en je zegt je moet staan voor mij, Em conta de lo que não dá meu medo. betekent dat alles wat mij angst geeft. Ando porque me sabe que eu sou En naquele momento. weet je dat ik jou vertel wat dan gebeurt? Naquele momento de medo de Op uiva. dat moment zal angst ontwijken. Talvez em Paulo diz a En daarom Timoteo. zegt Paulus tot Timotheus, O Deus não dá um espírito de dat medo. God hem geen geest van angst heeft gegeven, Pero Deus dá um espírito de valentia. van dat voorgaan. É medo tem. Dus het angst is er, Pero é valentia também tem. maar ook dat het voorgaan Agora is a er. pergunta da qual das coisas. Maar de vraag nu is, voor welke kies jij? Agora que um chão de Deus é uma vida. Wanneer de salving Gods over je leven is, Você sabe para qual de nos coisas. dan weet je over waar je moet kiezen. Se é uma das coisas para medo, Of je kiest voor angst, ou uma das coisas of je kiest para valentia. voor te gaan. Na vida do serviço, nós está acabando. En David die gaat door met zeggen, en we zijn bijna aan het einde. Adereça a mesa Hij zegt, hij maakt een tafel em presença de mis angustiadores. voor de ogen van wie mij benauwen. Unges minha cabeça com azeite. Hij zalft mijn hoofd met olie. Minha cabeça está rebosando. Mijn beker vloeit over. Prometo da vida para pedir seta. Voordat David over de olie kon Diz a spreken, Deus está por mesa. dan spreekt hij over een tafel dat de Heer dekt. Passou um momento de vergüenza. Want er zijn momenten van schaamte. O bacana bico em Cristo. Dat je in Jezus bent ingelopen. Tem coisa que não passa dentro Er de zijn dingen waar jij doorheen bent gegaan. quando a hora está passando de coisa. Dat je niet nu doorheen aan het gaan bent. Ando. Como que sua cabeça de vista? Maar voordat de Heer zijn hoofd heeft gezalfd, Ele diz que Deus está por mesa. dan zegt hij de Heer zet een Que tafel. nem Deus está por mesa. Dus dat wil zeggen, de Heer zet een tafel. Ai, my God. Preparando para a hora um chão. Om je voor te bereiden voor wanneer de salving komt. Ele diz Hij zegt, adereça hij zet een tafel em presença de mis angustiadores. voor de ogen van wie mij benauwen. A despesa diz a hora de que minha cabeça En zeta. daarom zegt hij, nu zalf je mijn hoofd met olie. Você aqui que Deus está fazendo? Weet je wat de Heer doet? Pois está a cabeça como não anda. Met degene die hebben gezegd, jij zal Pois está a cabeça opstaan. como não logra. Die zeggen, jij zal het Pois niet aqui que Deus lukken. está que está a cabeça como não Die quer bom. zeggen dat degene die zeggen, jij zal daar Deus está por minha niet mesa. Hij zet voor jou een tafel. Que nem ele se para o buffet. Hij zet eerst een buffet neer. Anda nos pelos aqui Deus está En assim. weet je wat hij daarna doet? É nesta quinta vai. Dan gaat hij zelf weg. Anda na mesa. En dan zegt hij, A minha dela mas meu chão de ik hoje. zet mijn salving over jou uit. Só é por mira. Opdat je kan zien. O abo mesmo brinca por batalha. Zelf de gevecht aan kan gaan. Mas agora como tem zeta. Want wanneer je de salving de Olha como salving tem hebt, chão. wanneer je de salving Que hebt, momento não. er zijn momenten Quando você sente que Deus não dat je tem. zal Quando você algo de Deus algo iets ouvido. slechts over jouw leven. Agora Dat het moment, foi o momento que Deus chega. dat het moment Gods aanbreekt. Para honrar, Om je te eren. para alçar, Om je te verheffen. é um chão. Met de salving. Não representa Deus. Zal de Heer Através de door jou. passou você de conta. En weet je waarom? Passou você Deus. Want als God Para a mesa. bij de tafel staat, Nada disso é da zullen confiança. ze zeggen, het is niet eerlijk. Se Deus para a mesa, Als de Heer bij de tafel staat, vai ganhar para de folga. dan heb je het al gewonnen. Para Deus não passava de sombra de Maar morte. God die laat je door de dalen van diepe Ela pode duisternis gaan. processar. Laat je door een proces in gaan. Capacitado. Hij maakt je klaar Ora ervoor. foi capacitado. En wanneer je klaar bent Ela voor pode de é mesa. dan zet hij de tafel A minha weg. espécie de En invitado. daar gaat nodig bij je Ela weg. avisa. En dan zegt É hij, só duas amigas na nee, ceia. je kent die daar staat. E uma come um chão para encher. Mas é tirando. Ela disse, são duas amigas caídas ela. Uma come um chão para encher. My God. Unges minha cabeça
cabeça com azeite. Zalf mijn hoofd met olie. Minha copa está rebosando. En mijn beker vloeit over. Então começa a dizer com minha cabeça, ora com En que? zeg dat mijn hoofd gezalfd wordt. Ora com Yunanze. Wanneer een kind geboren Ora wordt. Yunanze. Hoe wordt O pia, met zijn voeten? o braço, Met zijn handen? a sua cabeça. Of met zijn hoofd? Em que luna não está? September. Número 4. 9. 9. 9 Luna 9. Que luna não está? 9, não? Ok, tem que Deus te dissalva. Em que luna número 9 aqui? En in deze maand 9. Pure vergüenza não vou passar. Al die schaamte dat jij doorheen bent Pure desonra não vou passar. Als we niet heen en dan pakken mal in contra Want ik ligo. zie dat veel mensen slecht over jou praten. Kita niet heen en dan wordt je sonrabo. En ik zie ook mensen die hebben Heen ontdekt. dan katirabo ko. Mensen die ook die Pero hebben di luna gevallen. número 9 aqui. Maar in deze maand É sáquita ko luna. is jouw Kami maand. naman Diyos na may ang tabo. Waar de Heer je gaat Kami naman Diyos na may ang rabo. Waar de Heer je gaat Kami naman Diyos na may nunabo. Waar de Heer je gaat Kosta mo na nawalan. Waar je gaat Kaya luna aqui. Deze maand. Kaya luna. Deze is jouw Kung maand. may naman luna parto. Is de maand wanneer een vrouw Kaya luna numero 9 aqui. is de maand Kaya 9. luna kami naman Diyos na may nunabo. Is de maand waar de Heer jou Pastor, hindi na orasyon tras orasyon sin contestar. gebed zonder antwoord. Hindi na orasyon tras orasyon. Gebed achter Pero gebed. kung nawala ng contestar. Dat het nog niet Pero beantwoord bakit waren. hindi aqui? Maar maak er een... Zet hem vast. Leg Pastor, hem hindi neer. na un espacio wala prinere algo Want spiritual. ik zie dat in de hele Ang kaya luna numero 9 aqui. En in deze maand Diyos na may tres, contesta gaat de na. Heer antwoorden Iba orasyon na. op gebeden Atrasa. die achterliggen Tempo vida. in jouw leven. Nós estamos na luna número We 9. zijn in de maand 9. Nós estamos na luna número We 9. zijn in de maand 9. Ele mulher. Vrouw, Sabe o que significa weet je luna wat número maand 9? 9 betekent? Pastor, tem luna quando ele persa que por Het favor. is de maand wanneer ze eruit uit moeten persen. Imposta uma das ubasinte. Want er zijn dingen die je hebt gevoeld. O tempo aiega. Dat de tijd is aangebroken. Pero qual basinte que por essa que por Maar favor. dan voel je ook dat je het niet kan baren. Tá pensei. En daarom, Tá ele invitar por aqui não. het is niet een mens die jou heeft uitgenodigd om hier te zijn. Pastor, mas tem momento não. Want er zijn momenten Quando o sobrenatural de cobrir waar ele het por. bovennatuurlijke Agora o sobrenatural de ele por. En wanneer het bovennatuurlijke Le puxa na vida dele por. Agora ele dá um persa que por favor. Ainda daquela que tem que prestar que do show. Ainda uma vida. Amor persa. Amor persa. Amor persa. Saca. Leva chora. Persa que. Persa que. Leva corona passada. Agua pouco de Marcelo. Die momento dat we ons team steden um show. Er zijn momenten dat we de salving nodig hebben. Para nos compensar que lo que Deus está pondo de Omdat nós. het uit de pers dat de Heer in ons heeft gezet. Pastor, mas Deus está com você coisa aqui. Want God die houdt van deze dingen. Chame bom. Luister goed naar mij. Deus está com você. God houdt Reunir gente não. om mensen samen te brengen. Para o papo ali bobo. Omdat ze over jou kunnen praten. Deus está com você para ele não. En God houdt ervan dat de mensen Pensa quando eu não logra. kunnen zeggen dat jij die zaken Para hebben. não conhecer quem é Deus. Dat ze God kunnen kennen. Quando Deus quer amado. Welk is de God die jou heeft geroepen? Pastor, mas ele não tem boca de Want papo. er zijn mensen die jou in de mond hebben om te praten. Aqui do Deus sabe. Maar wat doet God? Deus está dando papo de Hij laat januari. je praten in januari, Nada papo de februari. in februari, Nada papo de março. maart. De hora como de 9 luna Tot chega. wanneer je de negende maand Além de aanbreekt. profetizar em uma vida. Spreek vandaag bij Como de demorar 9 luna. Camina com uma conversação diferente. Wanneer er gesprekken niet Mas afgerond ora com a mirabo. omdat ze jou niet Na Lovisa. zullen zeggen. Foi essa queda. Ei, Deus também surpreenderá. É um som da minha vida. A minha vida. E com Deus também assim. Wat de Heer gaat doen. Deus não está assim nada. Dios doet niks. God doet niks. Cinco Deus tem. Zonder dat hij het heeft. Gente não worden invitar na fiesta. De mensen die aan deze feest uitgenodigd worden. É lo que como aconselho, é lo que como alogra, guarda embaraçada em secreto. Dus dat wat je in het geheim van zwanger bent geraakt. Deus se põe de público. Nou moet hij het in het publiek uitstralen. Kom on, kom on. Ora que momento é
bisa, Dus dat wil zeggen dat de Heer zegt, na ang papel suficiente, ze hebben genoeg gesproken. na senyala ko Ze hebben suficiente, genoeg over je aangewezen. na ang atirabo ko Ze hebben suficiente, je genoeg doen neerleggen. awala ko siya na bisiyan na olas, En nu gaat de salving awala ko leren. siya na may musa na, En nu gaat de salving kung wijzen. amin na sung kaya Dat mabo, hij is degene die amin na sung mas ko ebo, Hij is degene eh, kung siya na lang ang asal, die salving te laten weten. Dahil sabi sa Diyos ang kung kimi ka bes, David zegt, de Heer salft mijn hoofd. pasok ka bes, Wat jouw hoofd di mo comprende promes, eerst begrijpen. si mo pala ka comprende Want akinana, als je eerst met je hoofd kan gaan begrijpen kiko Diyos sa bisa gibo, dat wat de Heer over jou zegt, mawag mo na pasang na niet sitwasyon. op wanneer je door een situatie heen Pero alam mo gaat, rin kung manigil Diyos sa bisa gibo, maar wanneer je begrijpt wat de Heer over jou heeft gezegd, masagi mo na gusto, weet je waar ik zo van hou? kaya na bisa na Dat het sa'yo, woord God zegt in het Spaans, kung Diyos, dat God, amin sa Jeremias, dat God Jeremias heeft kung gesproken. amin ang formado, Voordat ik jou heb gevormd, problema ko ang tayo. Muta, may basado, may kuno, may basado. Nagpike may kuno, nastike may kuno, kung siya na. May pregunta na ba tayo noni? mijn vraag aan jou vanavond is, Será que Jehová puede? zou het zijn dat God Jehovah het kan? Contra Dios lo por falla? Zou God kunnen varen? Si Dios forma nos, Als God ons heeft gevormd, primero nos va a formar en barriga de voordat we mama. in de buik des moeders gevormd zijn. Que me ora con nos mama, Dus wanneer onze moeders así el test. de test hebben gedaan, Que me nos mama me esa de docente. zij kwam pas als tweede te weten. Un pato asco como más saquete. Si nos mama me esa de docente, Als onze moeders het pas als tweede ese heeft significa que gehoord, Dios va a sacaba. dan betekent het dat God het al wist. Ando vas aquí con dushi de Dios, En weet je wat zo fijn is van God? porque sacó de venanza, Dat hij weet dat hij gaat geboren worden. esa aquí de me pasa como, En hij weet wat er met jou gaat y gebeuren. conocer proceso, En hij kent het proces. reconocer final En también. hij weet ook het einde. La pesera piensa que Jeremías, Daarom zei het tot como Jeremias. final como profeta, Dat jouw einde als profeet, está seguro. het is El verzekerd. Señor está mostrando mi palabra De profeta Heer de laat nuevo. mij het woord profeet over jou Le zien. cuando talema cuando pasar. Tal vez no te gusta papel open, Misschien vind je het niet fijn om veel te praten. pero es que Jeremías también va a dar un Maar cosa. Jeremias was ook zo. Cada vez Elke keer que Dios está llamando un ende, wanneer de Heer iemand está aan het pasando zoeken ende no is, con mira. is omdat die persoon niet Y kan con zien. Dios se pone de Dat grande wat cama. alleen die persoon niet gezet. Pero Dios está llamando como Maar God profeta. die roept jou als een profeet. Dios te da un voz profético. Hij heeft jou een profetische stem Mas como Dios gegeven. te gusta ende Want na. hij houdt van de Pues por mensen. conferir a gente, mato como assim. Ante o Espírito de Deus te diz, En de Geest God zegt, me te confia em vos. ik vertrouw in Me jou. te confia em vos. Ik vertrouw in Me jou. vou confiar com o secreto. Ik kan je vertrouwen met Mas geheim. uma de boa vai vir minha amiga. Want je zal mijn vriend Eu vou vir assim na íntimo Je comigo. zal zo intiem met mij worden. Na leva tu comance. Ne tu comance que amanda rababashe. Ne tu canta liba chica tarababasaya. Me te mirando chance na fuerte de como vida. Het is zo'n prachtige salving op jouw leven. É show profético. Dat een profetische Não salving. pensa nem de papia. Dat jij niet eens nodig hebt om O te solamente spreken. quando pode mira. Dat wanneer wat je al ziet. Não gosto de mamá mas wana tudo com manche. Kita mira gente na takana pili ko potreat pa basi nagi. Ik zie dat de mensen net zoals dit voor jou komen met een Ando ba tayo foto. potreat ba na sinagi ko din. En je kijkt naar de foto zo. Ando ba do nila. En je geeft het. Ate costa da sosa de. En de dingen gaan gebeuren. Aso mabuta intimo. Dat je bent intiem. Tengo Dios. In jou met God. Ando Dios te gusta. En God houdt Ando ervan. Dios te confia. En hij vertrouwt. Ando lo mira Dios com poder e En glória. je zal God met kracht en glorie. Ando lo não duro opio. En het zal niet lang duren. Pasa nem aya que me Dios se começa a Want andar. in dit jaar gaat de Em Heer nome de Jesus, eu ando lo de glória. Na vida diz Deus, En David zei tot God. mas eu prometo nós esse salmo que Maar voordat we deze zalm hadden gelezen,
mensen David heeft op jego Dios cabo. heeft hij al met David heeft al met God gesproken. Want je comprende algo. En jij moet één ding begrijpen. Prometo com papel com ele. Wanneer jij met iemand voordat jij iets met iemand gaat spreken, Want je moet papelando Dios prometo. dan moet je eerst met God bespreken. David diz a Dios. En David zegt tot God. David diz a Dios. En David zegt tot God. Bota unge minha cabeça do Je zero. zal mijn hoofd met olie. Minha copa da gente de baixa over. En mijn beker is vol en vloeit over. Aonde ele aqui que ele estava aqui. En luister nu wat ik tot jou zeg. Salmo 133. Psalm 133. Dá para ele ouvir. Ga maar eens even opstaan, alsjeblieft. Tem um outro mistério. Er is nog één mysterie. E como ele quer. Dat hoe je gelooft Deus falando é um homem que dat de Heer deze man doet staan. depois de ouvir o da tem promete. Na velen die voor hem waren. Lo digo ou não lo digo? Zal ik het zeggen of zal ik het niet zeggen? Espírito Santo me dá a Heilige Geest, ik aanbid je. Não assim a nós. Ze hebben ons geleerd. Não assim a nós. Ze hebben ons geleerd De papo de unidade. over eenheid te spreken. Pero não vamos nós. Maar ze hebben ons niet laten zien wat eenheid is. Salmo 133. Psalm 133, Versículo 1 de diz: vers 1 zegt. Mirad cuán bueno y cuán delicioso Ziet hoe goed is en habitar los lieflijk hermanos is het als juntos broeders en ook armonía. samen wonen. David heeft op de unidade. David spreekt hier over eenheid. Ook de nós. Velen van ons Nós temos uma liberação profética. hebben een profetische bevrijding nodig. Mas uma na papo com nós em unidade. Want ze hebben gesproken over eenheid, Pero na nossa nos mostra maar nós. ze hebben ons niet gewezen en ook niet geleerd. E para regocijar. Ik kon me echt E verblijden. para sentir-me contento. Ik kon me blij voelen Com Deus tomando dos ele. hoe de Heer hem gebruikte. Mas uma decoração que nem nada. Want in deze hart is er niks. Alguém me chamou em minha oração? Weet u een van mijn gebeden? Deus usa David mais comigo. Dus de Heer gebruikt David meer dan Ele mij é noite aqui. op deze avond. Pastor, não me compreendeu um Want ik segredo. heb één geheim begrepen. Se Deus usa David mais comigo. Dat als God David meer gebruikt dan Deus mij, usa me também. dat de God mij ook gebruikt. Mas uma culpa não Want we está. zijn één lichaam. David pensando En David zegt o secreto dat het geheim de unidade. van eenheid, Versículo 1 de misa. in vers 1 Mira zegt quão hij, bom e quão delicioso. ziet hoe goed en hoe liefelijk is het. Quão bom e conduz. Hoe goed en heerlijk. Você conduz, mas se não ver uma mãe da noite. Weet jullie het fijn dat mijn vader mijn zuster mij E niet se ziet? ele não mira maruca, En toen zag ik Maruga ook. olha tinha contame. En toen Jay dat mij zei, Com sua caçada para da menina com o zijn senhor. vrouw zou komen met zijn E quando kinderen. eu imaginava com a minha caçada era maneiro. Ik en mijn vrouw modern zijn geworden. Agora como não está compreender. Maar wanneer je niet begrijpt, De disciplina de unidade. de doel van eenheid, Agora começa a papel de dan begin je over hem te spreken. Prometo da vida, versículo 2. Voordat David bij vers 2 aankomt. A minha divisa é como el buen oleo sobre la cabeza. Het is als kostelijke olie op het hoofd. Se me David está comparando, escuchar como. Dus luister heel goed naar mij. David is aan David het está vergelijken. comparando que nada. Hij is hier aan het vergelijken. Unidade De eenheid, com o que de amor. dat met dat wat er... Sim, toca, En dan is het toch, heb ik gelezen? David dizendo, David is aan het mira quão zeggen. bom e quão delicioso está. Zie hoe Habitar goed en humano liefelijk de het is harmonia. als broeders ook tezamen te A wonen. divisa é como el buen oleo sobre Het la is als een cabeza. kostelijke olie op het hoofd. Ele está copiando meu unção. Hij spreekt hier over salving. Mas chama cata lá, bastai. Ele está comparando com unção.
zeggen kung yung unction, dat de salving tawag ko para, vergeleken wordt yeso ko sa oras net ko. zoals broeders en zusters samenkomen. Pastor ng Profeta Maricela, Want profetes Maricela yung unction, heeft een salving. kung amin o din. Dat ik heb. Ewa. Pastor Aquarin, Pastor Corine yung unction, heeft een salving train na din yun. om de mensen in binnen te treden. Papi na lang inner healing, En hun binnenlijk te genezen. kung amin o din. Dat ik heb. Pero oras kung Pastor Aquarin, Maar wanneer ik Corine, Pastor Corine amin sa unction unin. en onze salving samenkomen. Oras kung amin ng Profeta Maricela sa unction En unin. de pastor profetes Maricela Oras kung amin ko ay Pastor sa unction unin. samenkomen. Oras kung amin ko Pastor na siya sa unction unin. Samenkomen. Game over. Dan is die over. Masani ko enemigo na bringa tanto. En weet je waarom de vijand zoveel vecht? Enemigo na tres na tanto division. En waarom hij zoveel onderscheid brengt tussen ons? So may enemigo sa. Want hij weet het. Oras kung yun ni Dios En unin. wanneer de kinderen van de Heer samenkomen Kung tiniseta daw ako ba siya. en de olie over het lijk gevloeid wordt. Oh, zeker. Come on, come on. Apesig kita kasi. En daarom, wat doet hij dan? Ita manda Nvidia. Dan stuurt hij dat je Ita jaloersheid manda ervaart. Yaluset. Asombra. Omdat Isa. hij weet Kung oras kung yun ni Dios unin. dat wanneer de kinderen Gods in één Kung siya zijn, na haabri. de hemelen open gaan. Siya na haabri. De hemelen zijn niet open Ma gegaan Jesus ay promebia. voor Jezus de eerste Mas keer. kita matatayo ni Dios. Ook al was hij de Zoon des Kung Heren. si Pino ni Espiritu Santo. Hij was verkwikt door de Heilige Pero Geest. siya no aabri. Maar de hemelen is open Na gegaan. e momento. Op het moment Kung Jesus ang umiya dat sumes. Jezus zich heeft vernederd. Ang nilabay sa kawang En hij is Bautista. naar Johannes de Doper Ang gegaan. ora wala nga bisere. En dat Johannes Amin mo zei, Bautista. ik kan jou niet E di dopen. ko wala amin ko Hij ba't zei, ko wij unin. moeten het eenheid dopen. Pasok na ete amin ko amin Bautista. Wij en jou waren het niet eens. Amin ni mo adu. Ik ben gewoon gedoopt te worden. Pero amin di mo Maar jij Bautista. moet mij dopen. Si amin ba amin mo? Als jij mij beneden doet Ang gaan, ora ni Subi. en wanneer ik dan ga, E siya ng amin. dan zal de hemelen openen. Kung kawan sa katwan. Resto kuta imas sa katwan na stem. Dos telema kunda iba sa katwan na sa. Reba kwa kwa sheme kunda iba sa. Matuke daliba sukuma ishema kwa na daliba se. Ora ko dos uni mi rumana. Wanneer we in eenheid samenkomen, broeders en zusters, Ande ora shelo da dan habre. zal de hemelen openen. Ande ora ko shelo En habre. wanneer de hemelen openen, Kosto ba ta so dan sa. zullen er nieuwe dingen gaan gebeuren. Ora ko mi abini. Toen ik ben gekomen, Ang gusto ko ba sa pando? ik vond je schoenen mooi. Naabo mi na mabiyaran. Prophetess Tessa, Sandra. May gusto ko ba sa pando? Ik vind je schoenen mooi. Pero minta pa na miramo kung sing sapato Maar ik bisig. zag je eigenlijk zonder schoenen aan. Ando Dios sa mostrami algo di mo En de vida. Heer heeft mij iets van jouw leven laten Dios sa zien. mostrami Hij heeft mij laten kung zien di mo espiritu dushi. dat je een fijne geest hebt. Kung di mo espiritu dushi. Dat je een fijne geest hebt. Kung Dios patrako mo. Dat de geest met jou te werk kan Kung di gaan. mo yamano mas profundo ni mo Maar er is vida. een nog diepere roeping op je Aso leven. Want ik zag jou, minta pa na mirando wata kore piabo. want ik zag jou met blote voeten rennen. Minta pa na mirando wata kore piabo. Ik zag jou met blote voeten rennen. Ando awe Dios sa manami. En tot vandaag heeft de Heer mij Papo ni gezegd, espiritu mo mo om de vida. spier van jou te Lepo zetten. ko ang siya matanda na paso. Paso mo na mirando. Want ik zie Undi dos ministério mo mo een vida. tweede bediening op jouw Undi leven. ministério pa Een bediening. kami po. Maar luister goed naar Pero mij. kami pinamirando kung staff na siya Maar ik mo zie ook dat ministério. er tussen iets die je stoort. Algo ko astang mo Iets ministério. dat jouw bediening in de weg heeft
bestaan. Algo kung napone como ministério por como se move. Iets wat heeft gedaan dat jouw bediening niet kon Pero beginnen. algo yung panikala spirito mo ko. Maar vandaag ben ik gekomen. So algo yung como sa core ng mundo spiritual. Hindi naman yung nubia na riba mo kabes. Hindi naman automatic siya na Ando yung nubia naman yung minano sonho. Hindi naman Diyos na ako sonho. Want ik zie dat de Heer jou dromen Hindi geeft. naman Diyos na ako sonho. Ik zie dat de Heer jou dromen Ando geeft. yung momento ng pagkapundra. En er zijn momenten die je dan vraagt. Iko na magnification ng sonho. Wat zou deze droom betekenen? Pero hindi naman ang nombre Joseph na mas hindi Maar mo ik zie ook kumina. de naam Jozef. Ando Diyos na misabi bisabo nesse momento aqui. Dat jouw second Kung malibigyan ako interpretador de sonho lang. uitleggen gaat komen. Não solamente para mim esse sonho. Je gaat niet alleen dromen Pero ontvangen. kung malibigyan interpretador de sonho lang. Zou ze het kunnen uitleggen? Mas também interpretador de sonho Zou lang. de dromen kunnen uitleggen? Mas magpata kong consejero pa opio. Want je bent iemand die raad geeft aan velen. Mas mabalog na sobreviver mesmo com mansa. Gelukkig dat de tijd Mas ang nabira, wala man kami ang kontra dito. zag hoe het niet dat de water, zee op jou is Minabira, uitgestort. wala man grande ang kontra dito. De zee is tegen je op. Pero wala ka lang mga ang kontra dito. De zee op jou is Minabira, kung malo ka para. Maar ik zag ook hoe je stond. Minabira, kung malo ka para. Ik heb gezien hoe je Pastor Jesus po niya mo para. No atraerle po niya mo para. Pero si Evangelo de los ejércitos, ako niya mo para. Pero awal mo tempo di corre llega. Dios te pone espíritu en mi vida. Van kita sa pati kung isang corre tigil na. Van kita sa pati na. Mama isa corre tigil. Mama mas speech. Corre. Ik zie dat je iets aannemen bent. Zeg je dat? Geregeld. Ik zie dat je iets aanneemt. Want ik zie dat je hier met een doel bent. Zie dat je bij deze evenement met een doel bent. En ik zie dat je meer lang bent met een doel.
certa coisa Maar er zijn sommige dingen que Deus quer dar. dat God je wil geven. Ok. Conta com batata. Hoe is het met je vader? E para começar a profetizar, Ik wil niet dat je beginnen te profetiseren. quando me combina, eu trago de mamão, eu trago de batata. En je ziet ook, ik heb je niet geen moeder gevraagd, maar om je vader gevraagd. Mas eu me lembro braço grande hoje. Want ik zag een hele grote omhelzing. Eu braço da abraçando. En ik zag dat deze omhelzing jou omhelst. Mas o Deus tem um ministério grande e poderoso Want de como Heer ele. heeft een grote bediening op je leven. Pero Deus tem que ser capítulo para Pablo. Maar de Heer moet eerst één hoofdstuk sluiten voordat hij een ander hoofdstuk kan openen. Deus tem que ser capítulo como botar para mim. Hij moet eerst het hoofdstuk tussen jou en je vader sluiten. A sombra, Want se Deus ponemos em posição que Deus quer als ponemos, God jou in de positie zet waar hij jou wil plaatsen, será zonder die hoofdstuk te sluiten, espírito de huérfano está seguir perseguindo. de geest van wezen jou blijven achtervolgen. Orphan. Orphan. Ok, mas eu me mirando com segura de minha alma. Ik zie een droognis in jou. Mas In que jouw ziel. Deus tem plan poderoso de minha Ook al vida. heeft God een krachtige bediening voor jou. Mas em momento, Want op het moment quando eu vou ser dat je deze hoofdstuk kan afsluiten entre água com batata, tussen jou en je vader, ande é hora dan zal Deus também puxar. God jou duwen. Mas eu me mirando quando Deus está puxando. Ik zie hoe God jou duwt. Pero cada vez que Deus quer puxar, Maar elke keer als de Heer jou duwen o wil, espírito de huérfano dan komt de geest van de também sabe o que dá para que não. die zegt tegen jou, ja, Quando aí maak bem entendido, heb je die meegemaakt in je mas eu me leven? mirando quando dá um par estável, eu me mirando Dat de je back. een paar stappen naar voren doet en dan ga je weer achteruit. Mas o espírito de huérfano, Want de geest van een wees, como não adil com ele, dat je niet mee te werk bent gegaan. o espírito de vez de manteniendo para atrás. Die geest die houdt jou achter. Pero si vos logras la que Dios deal con ele, Maar als je dat toestaat dat de Heer daarin met jou te werk gaat, deal que dolor en de Heer wil met die pijn te werk Anche si gaan, vos entrega a Dios el dolor, en als je die pijn aan de Heer overgeeft, regla è assunto entre abo y en betata. tussen jou en je vader goed maakt, Anto e ori lo vomi mira que Dios está en seguro. dan ga je zien wat de Heer met jou gaat doen. Si poi sabe che solamente tem problema con me da. Ik weet het, want ik heb problemen met mijn vader. Problema grande con me. Grote problemen met mijn vader. Fino a momento come mi sono Vanaf se het moment parlare. dat het woord ben gaan E lezen rivelazione mi sa. en de openbaring heeft met gesproken, Il è passato. er gaat te werk die Maar met als je je nog wat dingen verleden. passato. Want als je met je verleden Dios niet lo te werk può gaat, presente. dan kan de Heer niet met je toekomst. Amen. Amen. Amor de Dios. Amen. God bless you. God zegen. Ma come la piega? Ik heb deze voet toch geopereerd. Da rivelazione, da scienza di nada, mi sa che Er is geen openbaring, niks. Ik weet dat ze geopereerd is. Ora da scienza, Wanneer het wetenschap is, is wetenschap. pero ora con Maar mi wanneer sa. ik iets weet, dan weet ik Dios het está ook. sanando un momento, nesse momento que De Heer is een vrouw aan het genezen op dit como moment. di un problema classico cargante che trasta. Dat een probleem heeft hierachter bij Non zijn. è in comunione nesse momento che. Iedereen in eenheid op dit moment. Non è in comunione nesse Iedereen momento. in eenheid op dit Dios moment. está sanando un momento che di un Want de problema Heer is classico iemand aan cargante het nesse genezen die momento. een pijn hier aan zijn nek Nel heeft. nome di Gesù. In de naam van Sia Jezus. sanato nel nome di Wees Gesù. genezen in de naam van E Jezus. stai fuori di classico cargante. Stijfheid dat je hier bij je nek Dios sta voelt. quitando ora che De Heer completamente is nel nome voor di deze gaan Gesù. het afhalen in de naam Dios van sta Jezus. removiendo Hij completamente is nel vrede nome van di het Gesù. weghalen in de naam van Dios sta Jezus. removiendo Hij is completamente vrede nel van het nome di weghalen in de Gesù. naam van Jezus. Nel nome di In de Gesù. naam van Jezus van Nel Nazareth. nome di In Gesù. de naam van Jezus Cominciamo van a Nazareth. cargando, Beweeg je nek. cominciamo a come la frase. Ma insomma, Dios si le cava. Dios si le cava. God heeft het al gedaan. Dios si le cava. God heeft het al gedaan. Dios si le God cava. heeft het al gedaan. Entendete? Kom luisteren, kom horen. Io non ho problema. Wat is jouw probleem? Anche come.
spreek tot mij. Als je ook een probleem bij je nek, probleem voor mij bij. Hef je hand omhoog. Tú eres mi plenitud, Cristo Jesús, tú eres mi plenitud, Cristo Jesús, tú eres mi plenitud, Cristo Jesús, tú eres mi plenitud. Si te tengo a ti, y si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, ¡Viva! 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 Señor. ¡Se libera hoy! Lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Cristo Jesús, tú eres mi plenitud, Cristo Jesús, tú eres mi plenitud, Cristo Jesús, tú eres mi plenitud, Cristo Jesús, tú eres mi plenitud. Si te tengo a ti, la tengo mano a la vez. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Pode amar mais uma vez. Quando que vai receber acidente da bobina? Vaak heb je een ongeluk gekregen in jouw leven. Ongeluk niet. Então, um ongeluk. Ik ben al 20 keer geopereerd. Toen ik haar vaak 16 ongelukken. Ze is al 20 keer geopereerd. Mas é ponto não está confia. Want het punt is niet jouw voet of jouw been. É ponto de uma lição que Deus também quebra a noite. Jouw leven is gesproken. De Heer gaat verbreken. Intercessor, eu comecei a interceder. De 60 Gosto pouco, matou pouco, massado. Matou como um soco, massou, matava. Resto é mesmo, a sua mão. Se te tengo a ti, Lo tengo todo, tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. se te tengo a ti, Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. aí você não vai chegar para o seu braço. Si te tengo a ti, lo tengo todo, Mas interceder, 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 interceder. tesoro, Interceder, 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 interceder. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo,
tegen mij. Ayer na naman ako tapos. Gisteren vertelde iemand het tegen me. Kung na naman ako tapos, Iemand die vertelde mij kung tumaganda na na chiquito, dat toen ze klein waren, ito na hindi ako ng internat. dat hij in een internaat was. Magkoso kumisa ang origin. Het is niet nieuw begonnen in jouw leven. Magkoso kumisa foi boniyas. Het is vanaf jouw kind zijn begonnen. Foi boniyas. Vanaf je kind zijn is het begonnen. Eba usale, taliba shema kukumasa. Wat weet ik van een internaat? Het verhaal van gisteren en het verhaal van het internaat. Ik zie een samenhang met jou ook in het internaat. Ik zie iets van een internaat. Ik wil dat je haar doet opstaan. En ik zie iets, een samenhang van een internaat met iemand dat in een internaat was. En dat deze persoon iemand dat schande te wijden. En ik kan niemand zich slecht laten voelen. Dat wat God mij heeft laten zien, bevestigt dat het ook zo is. En het doel is dat wat God in deze vrouw heeft gelegd, dat het ook naar buiten kan komen. Hoe is jouw naam? Filomena. Filomena, oké. Ibukis sa liwan. Hoe is dat? Hoe weet ik waar jij vandaan komt? Luister goed naar mij. Video. Vandaag zat ik naar een video te kijken. En ik heb het toevallig op Facebook gelegd. Dat een vrouw dat de Heer geneest van 6 kisten. En toen ik voor jou stond, toen zei de Heer tegen mij, Bogisami. En hij gaat jouw huis in Bogisami bezoeken. Kasi mati alto warto si Pablo sali dilan din bila makukuman siya makuha Detu kai sheme kuti masali bakoma. Detu ni amanse. Kita kibren tare del nome di Gesù. Isu yo poniekan tare del nome di Gesù. Kita declaramos libre ahora aquí. Declaramos libre. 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 Muy feo. VIP room. De mundo espiritual, ik zie een geestelijke wereld en luister goed naar mij.
mirando algo que choca com finanças. Suta lava suco com a chema tua. Neto e nas tuco com a salek ande. Mas se como filho de Deus pode ouvir caminho não vai visitar. Vergeven gevraagd voor de plekken die je hebt bezocht. Mas eu me mirando quando visitando cedo caminho não vou não ser vai. Ik zie dat je sommige plekken hebt bezocht waar je niet naartoe Quando compreender que me dá uma piada de Jesus. Snap waarover ik praat? Por motivo de ignorância vou visitar cedo lugar. Doordat je niet wist, ben je deze bezoeken plekken gaan bezoeken. Ando de caminho como visitar En die plaats waar je hebt bezocht, na placa como mas seca dus ze hebben verbindenissen met jou aangegeven. Letutika basakata liba katolis teki mekali. Letuni mastrino wana mau badeki mema kwande lebeki ndaribe bashika babase. Reba katele lebeki terebe kunde reba basike mema sheka. Metuni katele lebeki tera babase. Rendo kia mai. Nikamina kuna api di bom matrice ma tu kumansele ma tu kumansele mai kalebase. Para mo entrega wat matrice de fuera. Baarmoeder voor bij de Ando Kiko enemigo pensa. Wat heeft de vijand gedaan? Enemigo pensa. Niente di lo che guardo sempre in movida. Doordat wat er met jou is gebeurd in jouw Quello che leven, fai, dat jij zou baren, una conforme. kinderen conform, Lo che guardo assim. met dat wat jou is aangedaan. Bota cinta. En je Bota tá consultando. zit met iemand in gesprek, Pero segunda tá cinta tá consultando. tijdens dat je ook in zo'n gesprek zit, Nada cinta tá consultando de morrer encontro digo, mas de não que vijand amando ook cababa tegen chega jou babase. in gesprek te zijn. Cinco wasames. Zonder dat jij het ook weet. Passou uma para ignorância basile. Door onwetende hebben Passou je pelo dat nada de gedaan. conhecimento de Want je verdade. had geen kennis van de waarheid. Ah, Deus está aqui, capítulo. Maar vandaag breekt de Heer É deze capítulo de hoofdstuk. fraqueza, Deus está aqui, breve, meu filho. Deze hoofdstuk van hoofdpijn breekt de Heer Capítulo. in je leven. Deze hoofdstuk Está aqui, breve, meu filho. van tekortkoming breekt de Heer van je leven. É capítulo de miséria. Dat stukje dat je Deus está aqui, tekortkoming breve, meu filho. breekt de Heer van je leven. Deus está aqui, breve, meu Hij filho. verbreekt het van je leven. Deus está aqui, breve, meu Hij filho. breekt het van je leven nou. Neto, kukuman, sene, na kante, di masé. Mitte mirando por ti momento na grota, o culpa. En ik zie dat je moment hebt dat je lichaam jeukt. Maneira de uma alergia te poder o grota. Alsof je van een allergie leidt die jou aan het jeuken zet. Papi comida assim, né? Spreek met mij, is dat waar? Vai que me sabe qual. Heb je me ooit dat verteld? Neto, Ana, me suene, mas digo, Deus está aqui na. Zeg ook iemand aan zijn, wat is hier? Me suene, mas digo, Jesus está aqui Zeg na. ook iemand aan jou, wat is hier? Ah, eu não, meu mano, sofria mais. Nada, o kukuman, sene. Nenhum demônio mais lo visitava. Nog in. Nenhum demônio mais lo Geen visitava. demon zal je weer bezoeken. Somos de Deus. Want je bent van God. Você pertence de Je Deus. bent zijn bezit. Você estima Deus. Jij houdt van God. Você estima Deus. Je houdt van Você God. estima Deus. Je houdt van Você God. estima Deus. Je houdt van God. Mas se ninguém não está querendo. Ook al zijn er mensen die erin geloven. Olha, me mirando com mesa que Deus está podendo dar. Maar ik zie hoe de Heer een tafel voor je uitzet. Mas Deus também andava e Deus também honrava. Gaat je doen opstaan en dan ga je eren. Ele não me mira que Deus também En assim. de mensen gaan zien wat Hij met jou gaat doen. Ele não me mira que Deus também assim. De mensen gaan zien wat God met jou gaat doen. Nunca mais. Nooit meer Lo bota por influência zal je onder de invloed zijn. diabólico e satânico. De satanische invloed. Of Em nome de diabolisch. Jesus. In de naam van Jezus. Como assim de Je kan weer novo? gaan zitten in je stoel. Entende la vida laten zien. Jouw stoel. Entende? Está finalmente melhor. Não, muito bonito. Quando está cagando. E como está? Alleen water, tempo, mas tem que carregar do lado das teias. Want er was een tijd dat mijn nek helemaal stijf op zo staat. Não só está aqui, está no bom. Maar ik wist ook niet waar het was. Não estou esquecendo, não estou nem. Maar ik zoek het nu en ik kan het niet Ja, maar vinden. zeg. Wat is er daarmee gebeurd? Onde ela vai? Waar is die Move, kamer? move, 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 move. Doe maar bewegen, doe maar bewegen. Move, entende? Er is er Que niets. passa? Wat is er mee gebeurd? Jesus, Jezus heeft het Deus se overgenomen. abre na tua mente. Hij is Quando Deus faz a cruz sobre nós. Cumpre que é coisa que dá na visão ainda.
Wat was je bij aan het zeggen? Vraag je. Ik kreeg een woord van deze mevrouw. Okay. En het staat in Jesaja 52. Filomena. Epa, wat is het door? Wat is dat nou? Filomena, dat is een beetje. Jesaja 52. De Heer zegt, word wakker. Word wakker, Jeruzalem. Word wakker. Wees weer sterk. Doe je mooiste kleren weer aan. Jeruzalem, heilige stad. Er zal nooit meer iemand van een ander volk binnen jouw buurt komen. Schud het stof van je af en ga op je troon zitten. Haal het touw van je nek. Haal het touw van je nek af. Gevangen genomen bewoners van Jeruzalem, want dit zegt de Heer. Eerst had ik jullie verkocht zonder een prijs te vragen, maar nu zal ik jullie terugkopen. Zonder jullie vijanden iets te hoeven betalen, want dit zegt de Heer. Vroeger ging mijn volk naar Egypte om daar als vreemdelingen te wonen. De Heer zegt, word wakker. Haal het touw van je nek af. Per vandaag, de touw is van je nek af. Lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Hoe kan ik nou weten dat jij een kortere hand hebt dan een ander? Ik heb niemand die hier voorbij is gegaan gevraagd om hand te strekken. Weet je waarom? Want dit wat vandaag gaat gebeuren is iets profetisch in jouw leven. Zodat God jouw vingers gaat strekken en deze benen recht zet. Zo gaat hij ook dingen in jouw leven recht zetten. En niet alleen dat. Hij gaat je ook uitstrekken. Want ik zie jou op je knieën. Amen. En ik zie een dak, een plafond op je hoofd. En ik zie je op je knieën. Maar ik zie ook dingen waar je nog niet toe bent gekomen. Dus conform deze vingers uitgestrekt worden, gaat God jou ook in het profetische strekken. En dingen gaan plaatsnemen. En die plafond gaat weg vanaf vandaag in de naam van Jezus Christus. Kijk hoe deze vingers gaan groeien. Groeivinger. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Nós também oramos um show mesmo. We gaan bidden voor de salving. Nós também oramos um show mesmo. We gaan zo voor de salving bidden. Não, não é que não é. Ze mag haar sokken aanhouden. Vem se do igreja. Ze mag kaas rijden. Vamos ver. Snap je?
Cláudia? Ano yan? Begrijp je een beetje wat je bent? Hindi ko binigyan na yung kami ito ligay. Begrijp je niet dat ik als ik jou zeg, je voelt ruikt naar kaas? Pwede na ba yun? Dan voel je het wel. May sabihin natin. Hindi. Makikita niyo po kung paano mas patiguan. Kijk naar die voeten en kijk welke van hun het kortste is. Ako. Je moet beneden kijken. Isa kita mas patiguan. Ja, die is korter. Okay. Luke, isa kita lang Dios ito siguro. This is what God is going to do with you. Profeta, ora na piye gipik krese de nombre When de you Jesus. ordain this food to Ora come na out, piye na krese, bam. come on, I want you to ordain the name Nome to de come out Jesus. in the name of Jesus. Em nome de Jesus, vamos na igreja, vamos na igreja. Just see Quando what você nasce de glória. Quando você nasce de glória. Quando você nasce de glória. Quando você nasce de glória. Get it right. Lagi ba? Lagi ba? Step. Vamos ativar. Laten we elkaar de handen vasthouden. Laten we elkaars handen vasthouden. Lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti. Houd de hand van iemand vast. Houd de hand van iemand vast. Hindi mo pisado algo. Ga je iets zeggen? Ano si mo comprende? En als je het begrijpt, O vida não anda nunca mais zal jouw leven nooit meer hetzelfde zijn. Your life will never be the same Se again. evento que eu ando mudar, Als deze evenement is gezet, solamente alleen a ministração através de amigo com o pastor David, om alleen tussen mij en pastor David te bedienen, andou em nossa fracassão. dan hebben we gefaald. É ponto da
E punto ta. Sorry. E punto ta. De punt is, E io mi sento. Ma mi può braccio, ma mi può caricare io che. ik ben ook gekomen om deze baby te tillen. Ika sa lungo che io che. Mijn vrouw zit nog weg van deze baby. Ika sa che kami ng problema. Mijn vrouw die wil een probleem zetten, Ma sono nostri interessi io cava. want we hebben al 3 kinderen. Pero non vuoti mas io. En we kunnen niet meer, er kan geen meer kinderen komen. Che me ne sia da video tra io na me. Als dat video moet een ander kind maken en deze aan mij geven. E proposito Het doel di evento là. van deze evenement is, Ma Dios vuole mostrare. dus dat God gewezen kan worden. Ando mo vuole attivare. En opdat jij geactiveerd kan worden. Mi tava da ai passana Panama. Ik was vorig jaar in Panama Ando mo chomo yo. en een jonge heer, Siguro di 21 na. ik denk ongeveer 21 jaar. Ando era di buscarmi di un taxi. En dus hij is mij in een taxi komen ophalen. Muito com outro brother di gente. Samen met een andere broeder van hem. Ma cabeça liberta. En ik ben net uit Amerika Ma gekomen. mira Dios si costa sobrenatural. En ik zag de Heer bovennatuurlijke dingen doen. Ma mira hopi milagre na Ik lugar. zag veel wonderen gebeuren. Napuntrami kiko Dios asi. En hij vroeg mij, wat heeft God gedaan? Ma poi mi telefono. En ik heb mijn telefoon gepakt Ando mo questa mostra milagre na. en ik liet hem de wonderen zien. E di come dispone bo mangri bo me. En hij zei, zet alleen je hand op mij. Ando pa elo che a passa na merda bo passa di Omdat me. dat wat in Amerika gebeurt, dus gewoon voor mij kan gaan Non gebeuren. mi sa passa Panama. En ik hoefde niet langs Panama te gaan. Door mo e avion vai legami. Maar doordat ik de vliegtuig was misgelopen, Ando ma passa Panama. was ik in Panama langs gegaan. Ma come se gai qui? En ik deze jongen hier leren Ando kennen. guarda come se. En ik kende hem niet. Per ora ma pone mangri bo Maar toen ik mijn handen op hem legde, De menos que 2 luna. de midden van 2 maanden, Su apóstolo. zijn apostel Apai. is gegaan. Predicado do caminho. Ergens anders gaan Comecei a prediken. conhecer. Jij moet hem kennen. Essa vai ser a televisão, senhor. Quem me ganha? Rayon também. De Panamá. Não, Tony. Reinaldo. E daí eu não vou ver aqui. Ik kijk ze nou zo. Sua apóstola vai Zijn predicado do apostels caminho. ergens anders gaan prediken. Ando ele vai dar dirigir serviço. En hij was de dienst aan het leiden. É a passa delante. Een vrouw is ervoor gegaan. Mooi, senhora. Een vrouw, ja, een senora. Een Apostol dame delante. is naar voren gekomen. Ando é senhora. En deze mevrouw Estava dando assim. was blind. Ela cola. En hij heeft herinnerd Manga wordt botar in budget. dat de hand op hem is gelegd. Algo wordt transferir in budget. En dat iets over hem is heen gezet. Ela pode maar even senhora Toen se hij de hand op deze blinde kan Mesora zetten, suou na hora abrir. ineens worden die ogen geopend. Mas a hora que eu hamburger, Want wanneer je honger hebt, e lo que outro não da carga, wat anderen dragen, mas eu digo compreender algo. wat je iets kan begrijpen, Mas que pode buscar Deus. dat ondanks dat je de Heer Deus zoekt, sempre usa um ombro fumo e de nem Heer zal vida. altijd een man of een vrouw Para gebruiken jouw transferir o que leven. não tem capa. Om dat wat hun hebben ook over jou heen te Ando zetten. hora como entra da carga o manto. En wanneer iemand zo'n mantel draagt Ando hora como da DCA. en je daarnaar verlangt Como de hamburger. en je daarnaar E lo hongert, que é ombro ali Deus da wat carga. de mannen Gods dragen, Ando que hora é. en dan Botar met die civil. zal jij het ook ontvangen. Você sabe que Deus quando não En weet je waarom God dat se het vai ook compreender o que eu vou copiar com ele. Als je hebt begrepen wat er vandaag tot jou gesproken Ando ele is, botar claro como por isso. dan ben je klaar om het ook te ontvangen. Deus quer nada mais David. God wil meer Davids Deus quer oprichten, nada mais Elfried. meer Elfrieds oprichten. Ninguém vai mencionar o nome de outro ministro hoje. En ik ga geen andere namen van de andere dienaars Nós não noemen. estamos ministrando hoje. Maar vanavond heeft de Heer ons twee E gebruikt om convidou te os como dienen. você tem comado. En ik vertrouw op de Heer dat jij je niet slecht voelt. Mas se você tem comado, anda clape. Amen. Want als je je slecht voelt, dan ben je er niet klaar voor. Quando anda clape receber. Hoeveel van jullie zijn klaar hiervoor? Milagre tem coisa mais fácil. Het wonder is de makkelijkste Que Deus faz. dat de Heer kan doen. É coisa mais difícil que Deus faz. Het moeilijkste wat de Heer kan doen, A mim não pede, me termina difícil. dat neem ik in het
vaak van moeilijk, Salva Ele. is de redder van de mensen. É bem rápido e é bem difícil. En ik noem het moeilijk. Pero para Deus tudo é Maar fácil. voor God is alles mogelijk. Pero se Deus for salvá-lo, Maar als God jou kan redden, quando que Deus não pode usá-lo, denk je dat de Heer jou niet kan é gebruiken? coisa mais difícil a sua negava. Het moeilijkste is al gebeurd. Porque a salvação é dele. Het is de redding dat jij hebt. Agora Deus quer usá-lo. En nu wil de Heer je ook gaan gebruiken. Mas mira, ele está com esse numa papel de Hebben jullie ook gezien hoe ik vanavond in stapsgewijs heb compreender para ver gesproken? quem não Deus. Begrijp eerst wie jouw God is. Acabou alma, guarda o restaurante. Laat jouw ziel eens hersteld worden. Mas o Deus não trata de Want sorte. God werkt niet in dingen die niet recht zijn. A uma igreja, Orde zijn. Dat je niet naar de kerk vai gaat. na missa, como recebeu um show. En je gaat zeggen, ik heb de salving ontvangen. Lá anda profetizar da igreja En je dele gaat não. opstaan en je gaat profetiseren in de gemeente van de Lá anda mensen. por irmão. En je gaat handen opleggen. Às vezes eu me sinto bem frio da En vida dan ga je manual. zeggen, ja, het is Alfred en David die mij hebben gestuurd. E o pessoal não está. Heer, we zijn Curaçaoënaars. Entende? Kom even luisteren. Como está em alma aqui. Ik begin honger te krijgen. Me sinta assim, maneira, não é? Para que nada. Mijn vierste. Isso não demora na sua presença. Je handen omhoog en zet aanwezigheid. Se te tenho a ti. Nada desceu. Se te tenho a ti. Diga. Kailangan tumalungan ka wala din su hueso na ito. Ako na sana yung kompleto ng nawala ko. Reprende tu espíritu de enfermedad de curva de el nombre de Jesús. Cristo Jesús. Adora a Dios. Amém, de Heer. É um show de ninguém no carro. De salving is al aan het komen. Se te tengo a ti. Kumanahan. Mas. Meer. Ela vai baixar. Ita na mama sofia. Tenho a ti. Fluye Espíritu Santo.
Senhor. Turco de Ramba. Turco de Ramba. Turco de Ramba. Turco de Ramba. Fluirá hoje, Senhor. Flui. Flui. Viva! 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 Tu vai numa honra. Mostra sua glória. Mostra sua glória, Pai. Mostra sua glória. Mostra sua glória. Mostra sua glória. Mostra sua glória. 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 Mas nome de Jesus. Nome de Jesus. Nome de Jesus. Los.